Verrot. Nee. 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 Ja. Hallo, ici Hotel Heinz. Pardon? Oh ja, natuurlijk. Ja, ja, we hebben nog geen kamer voor u vrij, hè? Jazeker, natuurlijk. Pardon? Ja, ja, een kamer met een bad. Nee, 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 de bad is niet te verstopt, hè? Waarom vraagt u dat? Oh, hier heeft u wel eens gelogeerd, juist dan. Ja, ja, nee, nee, de bad is prima in orde. Ja, helemaal gerepareerd en het loopt lekker door. Hoort u maar. Ja, de bad. Ja, ja. Hé? Nee, nee, is een grote ruime kamer. Ruim. Groot. Nee, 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 groot. Kijk zelf dan. Hebben gezien? Ah, goed, hè. Nee, nee, we zullen die kamer voor u reserveren en noteren. Oui, monsieur. Merci. Merci, monsieur. Au revoir. Ah, weer een Hollander die zich druk maakt op de badkamer, terwijl hij zijn voeten wast in de bidet. Nou. Ah, bon. Ah. Ja, Gertjan, dank. Kijk, goed, hè? Dat is ook toch niet te geloven met jou. Eindelijk zit ons hotel een keertje vol vanwege het festival. Ah. We verwachten een zeer belangrijke gast, dus het hele personeel is druk in de weer. Ah. Behalve Karak, zit hier boven te drinken. Ook wil ook van beneden drinken. Ik wil dat jij nergens drinkt. Ik wil alleen maar dat je je werk doet. Meer niet. Oh, ik ben er druk bezig, hè? Ik ben bezig die bedlampen te repareren. Voilà! Dan schiet hem op en maak dat ding in orde. Kijk eens even. Telegram ontvangen van mevrouw Hofmeijer. Komt in ons hotel logeren. Mevrouw Hofmeijer? Ja, mevrouw Hofmeijer, Karak. Weer eens in hemelsnaam, mevrouw Hofmeijer. Weet u weer niet wie mevrouw Hofmeijer is? Mevrouw Hofmeijer is de presidente van de Bulgaarse damesfietsclub. Ah, een trappiste. Juist, Karak. Dan moet ik alleen zien dat ik ons hotel in de aanbieding krijg, want dat is zeer belangrijk voor ons. Alleen ze stelt zulke hoge eisen, als er ook maar iets is dat niet in orde is. Ja, schrap ze ons voorgoed van de lijst. Nou, dan kan ze blijven schrappen. Waar wilt u dus stoppen, hè? Ik wil haar laten logeren in die kamer hiernaast. Oh. Dus ik eis dat alles in die kamer piekfijn in orde is. Maar man, hoe kan nou alles piekfijn in orde zijn als de hele troep hier op instorten staat, hè? Ach, praat toch geen onzin. Ja, ja, we willen de waarheid niet zien, hè, met de hele rotzooi staat hier op instorten. En alles zit onder de houtworm. Hier, hij hem ook weer. De klok loopt achter. Ja, natuurlijk, die zit ook vol met de houtworm. Dat is onmogelijk. Hè? Huh? Waarom is dat onmogelijk? Omdat die koekoe voor plastic is en de houtworm geen plastic heet vandaar. Wat was dat? Ja, dat heet al, hè. De hele fornuis vliegen de lucht in. Nee, nee, het is de radiator. Huh? Ah? Ik dacht dat er een monteur naar zou komen kijken. Oh, monteur is er geweest, hè. Monteur hebben gekeken, monteur hebben geadviseerd een nieuwe te kopen. Nieuwe radiator? Nieuw hotel. Dan ben je weer grappig. Dat interesseert mij niet. Wat een monteur vindt, gaat mij er alleen maar om dat mevrouw Hofmeijer geen fout in dit hotel ontdekt. Voilà. Nou, dat is te hopen, hè? Ja, dat is zeker te hopen. Zeg, ik heb verder geen tijd om met jou te discussiëren. Zodra je klaar bent, dan ga je naar beneden en los je mezelf in de receptie, hè? Ja, goed, hè. Oh, dat kan niet, hè? Wat niet? Marcel is niet te beneden. Oh, dan hoort hij wel te zijn. Waar is hij dan? Marcel ligt ziek op zijn kamer. Ziek? Wat heeft hij? Ja, die hebben iets verkeerds gegeten, hè? Iets verkeerds gegeten, waar? In een restaurant. Ja, welk restaurant? Onze restaurant! En wat heeft hij gegeten? De specialiteiten van de kok, hè? Net als de andere gasten. Oh, nee, hè? Dat is toch niet waar? Wie zat er nu in de receptie?
Niemand. Ik heb de toestel van beneden overgeschakeld op de toestel eer. Prima. Wat gaat u doen, hè? Wat ga ik doen? Ik bel voor een ambulance natuurlijk. Ambulance? Ze zijn bijna ambulance-programma. Begrijp dat nou toch? Iedereen die de specialiteit van de kok heeft gegeten kan ziek zijn. Het hele hotel? Een hotel? Hallo, is hier Hotel Heinz? Ja, meneer. Ja, graag ambulance. We hebben voedselvergiftiging in ons hotel. Hallo, hè? Een voedselvergiftiging, dan heb je een 1 ambulancewagen niet genoeg. Mag je wel 2 ambulancewagens bestellen? Mag je wel 3? Ambulance! Ja! Nee, dat was niet tegen u, natuurlijk niet. Nee, dat was, ja graag, zo snel mogelijk. Bon, kijk. Ja? Niemand, maar dan ook niemand mag hier iets van te weten komen. Als mevrouw Hofmeijer dit hoort, zijn we verloren. Oh, maken ze niet nog gerust, hè? Ik ga hiernaast even kijken of alles werkt, hè? Prima. Hé, als je klaar bent, vergeet die deur niet af te sluiten. Nee, deur dicht, hè? Alles wat mevrouw Hofmeijer hebben wil, alles wat zij hebben wil, dat geef je dan. Alles wat zij hebben wil. Oh, natuurlijk, hè? Behalve de specialiteiten van de kok. Hou je mond, jongens! Maak je ze niet nog gerust. Ik zet wel een potje naast het bed. Brrr. ja. Even kijken of alles werkt. Ah, c'est bon. Bah. Ja, ik heb de kamer gevonden, Nico. Het is op de 2e verdieping. Ja, wat hier is. Je moet dus weer een trap naar beneden. Oh. Au. Ben jij dat, Nico? Ja, prima. Ik heb alleen mijn been gebroken, geloof ik. Nou, voor mij is het in ieder geval de laatste keer dat ik een trip met de auto door Frankrijk heb. Ja, schat, dan hoor ik nu al de laatste 14 dagen. Hou er nou eens over op, zeg. Oh, er is toch altijd wat. Oh. Dit bevalt meer aan. Wat doe je nou? Ik kijk of het beddengoed schoon is. Ze kijkt of het beddengoed schoon is, nou? En waarom staan die 2 dubbele bedden? Nou, daarom heet het ook een familiehotel. Ja, maar wij hebben geen 2 bedden nodig. Oké, als je me even wil helpen, gooien we het andere bed het raam uit. Zou je me nou een plezier willen doen, schat? We zijn tenminste onder dak. Alle hotels waren vol. Nico, er is hier wat vreemds aan de hand, hoor. Vreemds? Ja, al dat het geheimzinnige gedoe en gefluist, het licht wat uitviel. Waar zijn onze koffers? Oh, die heb ik losgelaten toen ik van de trappen viel. Oh. Meneer, geen zorg. Ik heb ze hier al, hoor. Meneer. Nee. Ja, ik moet u even mijn excuus maken voor het licht dat plotseling uitviel. Ja. Iemand van personeel heeft een heel klein foutje gemaakt met het licht net. Ja, dat dachten wij al. Ja. Mevrouw, u mag blij zijn dat u deze kamer gevonden heeft. Oh, daar hoeft u bij mijn vrouw nooit over in te zitten, hoor. Mijn vrouw heeft altijd een zaklantaar in de tas. Zijn dochter van de mijnwerker. Meneer, ik bedoel dat dit de laatste kamer is die nog vrij was. Hij was eigenlijk al geboekt door een andere Hollander. Meneer heeft zijn reservering niet opgenomen. Uw geluk. Zeg, mag ik u wat vragen, meneer? Tuurlijk. Waarom is het zo idioot druk? Het is eind oktober. Ja. Oh, maar het is een vakantieweek in Frankrijk. Vakantieweek? Vakantieweek. En niet te vergeten. We hebben het festival van Sint Wolfgang in ons dorp. Oh, Sint Wolfgang. Ja. Wat is dat, vriend? Oh, dat is een jaarlijks terugkerend gebeuren, meneer. Ja, dan hebben we optochten. We hebben vuurwerk en... Nou, noemt u maar op. Allerlei mogelijke feestelijkheden. Oh, hartstikke goed. Ik moet u even waarschuwen. Er is een kleinigheidje bij deze deur, maar daar laat ik naar kijken, hoor. Wat is dat? Wat is dat? Oh, mijn god. Daar hebben ze al... Meneer, hallo. Meneer, ik zit vast. Kunt u me even helpen? Oh, er staat een ambulance voor de deur. Ja, dat weet ik. Daarom moet ik naar beneden. Oh, oh. Daar komt er nog eentje. Ja, graag. Zeg, is dat gebeurd? Nee, natuurlijk niet, meneer. Nee, hoor. Nee. Nee, dit hoort allemaal bij het festival. Oh. Ja, we hebben een optocht van ambulances, begrijpt u wel? Tussen 2 haakjes. Heeft u al gegeten? Ja, hebben we onderweg gedaan. Dat is Chinees. Godzijdank. Nou ja, schat, als het hier een vakantieweek is, krijgen we morgen ook mooi een probleem om een kamer te vinden, hoor. Tja, maar hier blijf ik in ieder geval niet. Waarom niet? Waarom niet? Ze hebben net 6 mensen op rancards naar buiten gebracht. En dan heb ik het alleen nog maar over de eerste ambulance. In die andere zaten er 10. Ja. Zeg, zou je het raam even dicht willen doen? Vind het een beetje fris. Oh, je vindt het een beetje fris. Ja, een beetje fris. Nou, ben blij dat jij er niet over in zit. Hier hoor, de mensen worden geveld door een of andere epidemie. En jou interesseert het niks. Nee hoor.
Meneer, die blijft gewoon rustig zitten. De kom, schat, je hebt niet goed geluisterd. Oh, ik heb niet goed geluisterd. Nee, je had het kunnen horen van die manager. Hè? Die mensen zijn niet ziek. Ik bedoel, die ambulance maken een deel uit van de optocht. Dus er is niks gebeurd. Die mensen gaan gewoon voor de gein plat in die wagen. Oh, gewoon voor de gein. Nou, dat deden ze helemaal niet. Zo doen ze. Jij hebt ze niet naar buiten zien komen, is het wel. Eén man die gilde van de pijn en die twee anderen lagen hard op te kreunen. Dat deden ze helemaal niet voor de gein. Die zijn echt ziek. Wat zou ze hebben dan? Ja, hoe moet ik dat nou weten? Oh, het kan iets vreselijks zijn. Iets besmettelijks. Ah nee, die mensen zijn er tegen mij. Ja, ze kunnen jou van alles wijs maken. Ze zullen jou heus niet vertellen dat dit hotel besmet is met de builenpest. Builenpest? Waarom nou builenpest? Ja, waarom niet? Ah, dat kan toch niet? Dan had je het toch in de krant moeten lezen. We zullen wel merken wat er gebeurt. En daarbij, jij was degene die zo nodig een trip door Frankrijk moest maken. Ik wilde liever naar Valkenburg. Naar drie landenpunt. Mooi, naar de punt kijken. Dat vind ik leuk. Ja. En wie zei dan dat we hier naartoe moesten gaan en dat het prachtig weer zou zijn en dat we geen enkel probleem zouden hebben om een hotel te vinden? Oh, nou, we hebben toch een hotel? Ja, enig. Je moet niet vragen hoe. In een ijskoud logement waar een besmettelijke ziekte is. Nee, overdrijf niet zo. Misschien krijgen wij direct die ziekte ook wel. Dan worden we vanzelf weggehaald door de ambulance. We moeten hier weg. Nee, schat, we gaan niet weg. Ik heb 4 uur in de ronde gegaan om een hotel te vinden en nu blijf ik zitten waar ik zit. Ik rijd geen meter meer. Zeg, schat. We zitten vlak bij de Duitse grens. Misschien kunnen we daar een leuk hotelletje vinden. Ik heb geen Duitse marken meegenomen. Waarom niet? Waarom niet? We zouden toch een trip maken via België naar Frankrijk? We moeten met Duitse marken doen. Ik kan ook Chinese yens halen, maar ik heb er niet. Ja, je kan ook geld wisselen bij de grens. Ja, ze geven nog wel een lekkere wisselkoer. En daarbij ga ik niet meer zo ver van huis. Als we direct weer pech krijgen met de auto, zie ik deze vakantie helemaal niet meer zitten, hoor, schat. Het was jouw schuld dat we in die sloot zijn terechtgekomen. Mijn schuld? Ja! Die Fransen rijden toch als gekken, schat? Ach. Als ik bij die inhaalmanoeuvre van die vent in de sloot was gedoken, hadden we een frontale botsing gehad. Nou, je mag nog blij wezen dat ze je eruit getrokken hebben. Ja, jij zat op de verkeerde weghelft. Ik? Ja. Je was een spookrijder. Ah, jij rijdt overal op. Waar zijn onze koffers? Oh, die heeft die man in de kast gedaan. Wat doet zijn jasje hier? Oh, dan zat hij maar vast aan de deur toen jij de raam hing om naar die ambulance te kijken. Ja. Nou, als je maar weet dat het jouw idee is dat we vannacht hier blijven. Ja, ik vind het maar niks. Vreselijke hotel. Die deur, daar zit mijn hang overheen geplakt. Dat doet mij niets denken, het spookhotel. Nou krijgen we dat weer. Zou je nou eens één keer normaal willen doen, schat? Je bent al zo groot, hè? Ja, dat is waar, ja. Maar dat is een film die ik jaren geleden gezien heb. En het ging over een echtpaar dat in Parijs logeerde. Zij ging een wandelingetje maken. En toen ze terugkwam, was de man verdwenen. Vreselijk, hè? Ja. En iedereen in het hotel deed net alsof ze haar niet kende. Zo. Ja, ze zeiden zelfs dat ze er helemaal niet woonden. En zij zei ook niets? Ja, natuurlijk wel. Zij wilde de kamer laten zien. De deur was er niet meer. Wat was die deur dan? Er zat mijn hand overheen geplakt. Maar waarom dan, schat? Omdat er een besmettelijke ziekte in het hotel was uitgebroken. Begin niet weer, hè? Begin niet weer. We gaan dit hotel niet uit en we beginnen ook geen discussie. Klaar. Wordt alleen maar even zeggen. Ja, oké. Ik zal even zeggen, ik ga even lekker een douche nemen. En als ik klaar ben, gaan we beneden gezellig een drankje drinken aan de bar. Nou, de bar is dicht. Nou, dan gaan we ergens anders drinken. Vergeet niet, het is feest in het dorp, hè? Ik vind die toch niet warm, schat. Zeg toch? Is die verwarming aan, of niet? Geen idee. Nee, die is uit. Oh, nou, als die vent direct terug komt om zijn jas op te halen, vraag dan even of hij naar dit ding kijkt, hè? Oh, dus hij is ook nog eens een overhemd weggegaan. Ja, dat je best kalt, ja. Die is natuurlijk weer ergens gaan behangen. Misschien een van de gasten achter het behangen plakken of zo. Je bent achter het behang plakken, meneer. Hoe bedoelt u? Oh, nee, we hadden het even over een oude film. Die hebben we samen gezien. Maar mijn vrouw kan u er alles van vertellen. Nou, oude films zien wij hier ook regelmatig op de tv, hoor, mevrouw. Oh ja? Jazeker. Maar deze film gaat over een echtpaar dat in Parijs logeert tijdens de wereldtentoonstelling. Oh ja? Ja, en in het hotel heerst een besmettelijke ziekte.
Smettelijke ziekte. Ja, en toen hebben ze de deur weggeplakt met behang. Met behang, ja. Net als die deur daar. Ja, ja, ja. En wat deden al die ambulances daar beneden? Je krijgt door al die vreemde films, krijg je een heel verkeerd beeld over het leven in andere landen, weet u dat? Oh, is dat zo? Zeker weten. Gisteravond bijvoorbeeld, hè. Gisteravond heb ik een hele oude Duitse muziekfilm op de tv gezien. Ja, dat ging over het dagelijkse leven in Engeland. Ja, Roze van Zo, ja, zo heette het. En dat ging over een Duitse jongen die smoor verliefd wordt op een Engels meisje. Zo Rosie genaamd. Maar in werkelijkheid is een Engelse gravin die zich schuilhoudt voor een miljonair. Ja. Oh, klinkt geweldig. Vindt u dat? Dat was waardeloos, kan ik u zeggen. Waardeloos. Maar goed, om terug te komen op ons onderwerp. Aan de andere kant zaten hele leuke liedjes in. Wat is er precies met die mensen beneden aan de hand? Hoe gingen ze dan ook alweer? Met ambulances. Nee, ik bedoel de liedjes. Eén weet ik er nog. Tekst is in Duits. Ik zal hem zingen. Von Kantje die rozen in Soho, von Kantje die bloemen in View. O Rosie, ich liebe dich, so viel, so viel, so veel. Ja. Ja? Nou, je hebt een heel aparte stem. Ja, nou, dat zeiden ze op de universiteit ook. Heb ik meegedaan aan de operette. Jij hebt de universiteit gezeten? Ja, ik heb medicijnen gestudeerd. Oh, ben je dokter? Nee. Maar ik ben wel 12 jaar medisch student geweest. Dat is een lange studie. Nee, niet gelijk als je voor je examen slaagt natuurlijk. Nee, dat is waar. Nee, kijk, het zit zo. Mijn tante betaalde mijn studie. Ja, dat hield op toen zij is overleden. Oh, dat spijt. Ja, mij ook. Het houdt in dat u dit hotel moet leiden. Nou ja, zo'n medische opleiding is nooit weg, hè? Wat u zegt, mevrouw, nee, wat u zegt. Zeker als er een epidemie heerst. Er heerst hier geen epidemie. Oh, nee? Nee, nee. En wat deden al die ambulances dan? Dat is een geval van voedselvergiftiging. En waarom moesten al die mensen op Branca? Uit voorzorgsmaatregel. Tranquille. Kijk, het is zo. Mevrouw Hofmeijer, zeer belangrijk voor mijn hotel. Kan elk moment arriveren. Dus ik dacht, als die mensen werkelijk ziek zijn, nou, dan kunnen ze beter in het hospitaal liggen dan hier. Want dan ziet zij ze niet, begrijpt u? Oh, zit dat zo? Zo zit het, ja. Ik zat er wel over in. Ja, ik voel me opgelucht. Weet u dat u een hele bijzondere vrouw ben. Oh, dank u. Weet u dat u moet denken aan iemand waar ik ontzettend verliefd op ben geweest? Oh ja, maar ik ben getrouwd. Oh, dat was zij ook. Ja, maar mijn man is hier. Dat was haar man ook. Ja, maar mijn man is hier vlakbij in de badkamer. Mevrouw, u bent voor mij onweerstaanbaar. En de mooiste vrouw die ik ooit heb ontmoet. Mag ik toch wel even tegen u zeggen? Ja, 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 natuurlijk wel. Ja. Maar mijn man kan elk moment binnenkomen. Mevrouw, als ik te ver ga. Nee. Als ik te ver ga, dan moet u het zeggen. Nee. Als ik te ver ga, dan moet u me wegsturen. Dan moet u me weg. Oh, mevrouw. Wat heb ik gedaan? Neemt u mij niet kwalijk. Dit zal niet meer gebeuren zolang u in dit hotel bent. Dit zal niet meer gebeuren. Dit kunt u mij nooit meer vergeven. Nooit meer vergeven. Oh, daar ben ik niet zo zeker van. Goed dan. U kunt me vinden in kamer 37 aan het eind van de gang. 1 trap op, omhoog. Auf Wiedersehen. Holland, Roosje! Auf Wiedersehen! Ik heb water in mijn oor. Of een ijskelder binnen, dat schat. Zeg, heb je nog gevraagd over die verwarming? Huh? Zeg, heb je nog gevraagd over die verwarming? Oh nee, ben ik vergeten. Nou, dan schiet er wel lekker op. Ik mag gewoon nog aangekeken worden, zeg. Zeg, wat zijn we die mensen? Mensen? Ja, van die ambulance, heb je dat nog gevraagd? Oh, dat? Oh, was helemaal niks bijzonders. Ze hadden alleen maar iets verkeerds gegeten. Het was een geval van voedselvergiftiging. Doe je gek? Voedselvergiftiging! Hij probeerde me te verleiden. Wie? De manager. Nou ja, echt verleiden deed hij ook weer niet. Ja, deed je het nou wel of deed je het nou niet? Hij zei dat ik onweerstaanbaar was. Onweerstaanbaar? Nou, het zal wel onweerstaanbaar geweest zijn. En dat ik de liefste vrouw was die hij ooit ontmoet had. Zei hij dat? Ja. Nou, dan heeft hij de laatste tijd zeker veel binnen gezeten. Klonk heel romantisch. Ja, maar je weet wel of hij dit deed, hè? Nou? Dat je niet zo vraagt over die rotsverwarming. Oh, leuk dat je zo over me denkt. Schat, die Fransen zijn allemaal hetzelfde. Het worst ze met de paplepel ingeven. Toujours l'amour. Maar stelt heus niks voor, hoor. Hoef je heus niet over in te zitten. Nou, ik zit er niet over in. Had u niet
Geknepen, hè? Nee, allicht niet. Nou, dan heb je gewoon zo'n beroepsverhaaltje verteld. Dat vertelt in alle vrouwen. Ik word stapelgek van het oor, zeg. Oh, wat heb je dan? Nou, ik heb water in mijn oor. U krijgt ineens alle suizingen. Oh, dat is oorsmeer. Je moet gewoon je oor uit laten spuiten. Ja, wat moet ik dat hier laten doen? Oh, dat kan hij voor je doen. Wie? Nou, de manager. Manager? Nou ja, hij was medisch student. Ik geloof niet dat hij iets in de praktijk al gedaan heeft. Ja, maar ik laat me niet aan mijn oren rommelen door de manager van het hotel. Doet hij soms nog meer? Ja, hij heeft een liedje voor me gezongen uit een hele oude Duitse stomme film. Een liedje uit een oude Duitse stomme film. Nou, daar heb je je lekker bezig gehouden. Nou, ik weet zeker dat hij wat aan jouw oor kan doen. Ja, dat doet hij maar bij een ander, maar niet bij mij. Gaat het? Ja. En als het niet gaat, dan roepen we even de manager die zo mooi kan zingen en zijn gasten keurig netjes afvoert in de ambulance. Oh! Wat nou, ben je weer wat kwijt? Ja, ja, de ring die ik van mijn moeder heb gekregen. Oh, die heb hij natuurlijk. Die manager? Ach, klets niet. Maar dat kan niet anders. Stil nou. Laat me eventjes nadenken. Oh, ze gaat nadenken. Nou, we hebben de hele andere tijd. Het was dat benzinestation, daar ben ik naar binnen gegaan om mijn handen te wassen. Toen heb ik die ring afgedaan en die heb ik op het rekje boven de wastafel Wacht even. Waar je nu over spreekt, is nog voordat we gestopt zijn om thee te drinken. Ja, en toen zijn we de weg kwijt geraakt en toen hebben we alsmaar rondjes gereden, weet je nog wel? Nou, dat is zeker een uur of 3, 4 hier vandaan. Ik zou niet eens meer weten wat het is. Oh, maar dat weet ik nog wel. Tenminste, dat denk ik. Oh, schat, het spijt me. Het is zo dom van me. Ja, dat kan iedereen gebeuren. Maak er nou geen punt van, alsjeblieft. Ik voel me zo vreselijk. Waarom nou? Nou, ben je dat hele stuk hier naartoe komen rijden, moet je dat hele stuk weer terug. Helemaal niet. Dat doe je wel. Dat doe ik niet. Waarom niet? Daarom niet. Gaan we niet terug Natuurlijk niet. Dacht je soms dat die ring er nog lag? Nou, dat zou best kunnen. We moeten in ieder geval gaan kijken. Daarbij, ik zou niet echt meer weten wat het is. Dan verdwalen we weer. Oh, maar dat weet ik nog wel. Ze weet het nog wel. Overdag zijn we de weg kwijtgeraakt. Ja. Dacht jij nu een donker terug te vinden? En als zouden we terugvinden, zijn ze misschien toch gesloten. Nou, het kan een dag- en nachtpomp zijn. Maak er nou maar geen punt van, schat. Met de kerstdagen krijg je van mij een ander ringetje. Als we nog bij elkaar zijn. Oh. Ik wil helemaal geen andere ring, ik wil deze. En wat zal mijn moeder wel zeggen als ik haar vertel dat ik hem verloren ben? Zij heeft die ring van mijn vader gehad. Nou, dan zeg je het gewoon niet. Zo kostbaar was dat ding toch niet, hè? Het interesseert je helemaal niet. Nou, het interesseert me wel. Dat is niet waar. Jou interesseert helemaal niks. Het interesseert je niet dat die mensen in ambulances worden afgevoerd. Het interesseert je niet dat de manager mij probeert aan te randen. Wat zei je dan? Wat zei je dan? Hij probeerde me te zoenen. Het interesseert je toch niet? Niets interesseert je. De ring van mijn moeder niet, nou mij wel. En ik ga ervoor terug als ik er de hele nacht voor op. Nee, wacht even. Je zei net tegen mij, en ik hoorde tussen het borrelen door, hebben we weer een andere. Ja, dat zei je toch, hè? Dat zei je toch, hè? Ja. En ik wou dat niet gedaan had ook. Nou, lekker fris. Je bent gemeen en walgelijk en interesseert je helemaal nergens. Nou, hoe ik ben is niet belangrijk, maar ik wil wel weten wat die zingende manager bij jou heeft gedaan. Niets. En je zit er te proberen aan te randen. Gaat je niets aan. Ik zie lopen. Ik weet niet of je het weet, je bent toevallig wel mijn vrouw, hoor. Daar bezit je me nog. Nee, natuurlijk bezit je. Jij bezit mij ook niet. Maar verbeeld je dat ik hier in het hotel tegen vrouwen zou gaan zingen en ik zou ze aanranden, dan zou je van mij ook willen weten hoe de vork in de steel zit, hè? Nee hoor, interesseert me helemaal niet wat je allemaal uitspookt. Oh, dan hebben wij toch een leuk huwelijkje, hè? Goed, breng je me weg, ja of nee? Nee, ik wil voor jou eerst een volledige bekentenis wat er gebeurd is met die afgekeurde medische seksmaniac. Goed, schat. Dan ben ik weg. Weg, nu je gek. Ik bedoel, wat er nu gebeurd is, vind ik veel belangrijker dan het kwijtraken van een goedkope, vergulde rotringetje. Ik had het over de ring van mijn moeder. Ik ook. Maar dat goedkope, vergulde rotringetje, onze trouwring, kan je terugkrijgen. Alsjeblieft. Ah, doe niet zo gek, schat. Ik mag dan maar een grafje. Je weet toch hoe ik ben? Hé, lieveling. Hé, Beb. Hé, je kan toch de auto niet meenemen? Ik heb de autosleutels. Zit er maar, dat was op de trap, hè? Waar wie, hè, merci. Ik ben zeker dat mijn man het
niet gearriveerd is? Ja, ja, hij heeft aan de telefoon gevraagd of hij die reservering wilde aanhouden. Ja, maar de kamer is zo groot. Ja, weet ik, maar het was de enige kamer die we nog over hadden. Oh, dan begrijp ik het. Ah. Alsjeblieft. Dank u. Per slot van rekening bent u met twee mensen, dus wat dat betreft heeft hij ruimte genoeg nodig, hè? Ja, dat weet ik wel. Maar mijn man verwacht me niet. Oh, verrassing. Ja, in zekere zin wel. Ik logeerde namelijk bij mijn zuster in Heidelberg toen mijn man belde om te zeggen dat hij hier moest zijn voor zaken. En opeens bedacht ik dat het zijn verjaardag is. En dat hij dan helemaal alleen zou zijn vandaag. Ah, dus je bent helemaal van Heidelberg hier naartoe gereden? Ja, ik heb nog geprobeerd hem te bellen, maar hij was al vertrokken. Ah, nou dat moet dan een enorme verrassing voor hem zijn, hè? Het is maar gelukkig dat we nog zo'n grote kamer voor u over hadden. Ja, nou ik had het niet erg gevonden als hij een beetje kleiner was geweest. Hallo. En een beetje warmer, het is hier koud. Koud? Ja. Ah, koud, hè? Ah, ah, die verstation, die radiator steekt alles. Oh, waarom is dat? Ja, dat weet ik niet, hè? De hele hotel is een tikkie in de paniek. Ja, dat gevoel had ik nou ook. Ah. Zeg, wie was die man die naar buiten rende toen wij binnenkwamen? Die man? Ja. Dat was de monteur. De monteur? Maar wat hij dan zo naast? Het leek wel of het hotel in brand stond. Nee, zover zijn we nog niet. Het enige wat we hier in het hotel hebben is voedselvergiftiging, hè? Voedselvergiftiging? Moet je maar niet op letten, hoor. Nou, dat vind ik allemaal heel serieus. Ah. Hoeveel mensen zijn er op het ogenblik ziek in het hotel? Oh, maak je vooral niet ongerust, hè? Er is niemand ziek in het hotel. Gelukkig. Liggen allemaal naar die ziekenhuishospitaal. Wat? Waar, hè? Die manager. Man is een tikkie over zijn toer heen, hè? Iedereen die beneden in de restaurant hebben gegeten, wordt per ambulancewagen ziekenwagen afgevoerd, hè? Man is niet te goed te sneaken. Nee, dat is juist heel verstandig. Oh ja? Ja, ik weet toch dat ik in het ziekenhuis werk. Ach nee, we hebben in het ziekenhuis gewerkt. Ja, ik ben hoofdverpleegster. Ah, maar nou, hè? Ah, ik heb ook eens in het ziekenhuis gelegen. Ah, daar hadden we ook een hoofdverpleegster. Ja. Een vervelend wijf. Dat mens ging nou de hele dag tegen mij te keren. Dat zal dan wel voor uw eigen bestwil zijn geweest, nee, hè? Nee, want ik heb niet... Ja, wel, ja, maar... Moet je maar niet op letten, hij lekt een piece, hè? Lekt die verwarming? Ja, maar over een paar uur is het hier heerlijk warm, hè? Nou, dat hoop ik dan maar, want ik was net van plan om eens een heerlijk heet bad te gaan nemen. Zeer goed. Wilde u de ontbijt op de kamer? Nee, dank u wel. Niet? Nee. Goed. Goed. Bent u een Gollandse? Nee. Ik ben van oorsprong een Duitse. Ah! Ja, maar ik ben met een Hollandse man getrouwd. Voilà, hè. Ga vaak op reis. Frankrijk, België, Duitsland. Ah ja, de meeste Europeanen wonen heel ergens anders dan waar ze oorspronkelijk vandaan komen, hè? Ja, ja. Waar heeft u eigenlijk Nederlands geleerd? Vreemdelingenlegioen. Dat al vreemd accent. Voilà, hè. Van wie? Oh, van mijn slaapje in de dienst. Het waren de Portugees. Een Portugees? Ja. Maar waar bent u geboren? Lapland. Ah, u bent een lap! God, ben ik een lap. Maar ja, ik ben thuis weggegaan, hè. Ah, oh, was het vreselijk, hè. Bij mij thuis in die familie, hè. Was niet te hard. Ben er weggegaan. Ah, vreselijk, hè. Mijn vader was een dronkenlap, mijn broeder was een smeerlap. Mijn zuster was een speklap. En daarom zat mijn moeder de hele dag in die lappenmand. Ja. Ik geloof dat jij mij een beetje voor het lapje houdt, hè. Nee, hoor. Kan ik nog iets voor u doen? Op het ogenblik zou ik niet zo gauw weten wat, maar... Oh. Ogenblikje, dit is voor jou. Oh, dank u wel. Merci beaucoup, mille gracias, dank u schön, thank you very much. Oh, meneer. Pardon? Ik hoop wel dat er nog iets aan die verwarming gaat gebeuren. Ah, dat hoopt u? Ja. Ik hoop het ook. Nou ja, dan hoop ik tenminste dat het water heet is. Zo, en u wil ik misschien weten wat er gebeurd is, begrijpt u goed? Ha, dit accepteer ik niet. Meneer, ik kan het u allemaal uitleggen, maar mag ik even de deur dicht doen? Mevrouw Hofmeijer is net gearriveerd. Daar heb ik niets mee te maken, het gaat over mijn vrouw. Wat is er gebeurd met mijn vrouw toen ik in de badkamer was? Meneer, dat is allemaal een misverstand van haar kant, dat kan ik u verzekeren, echt. Ja, nou, dus dat hopen dan voor u, hoor. Ja, echt, meneer. Mooi. We hadden het alleen maar over hele oude films. En in het bijzonder over Rozen van Soho.
Gozer van Joop. Met die gozer van Joop. Nou, dat is net zo'n vreemde film als dat uw vrouw heeft gezien. Mijn vrouw ziet nog geen vreemde films, meneer. Zeker weten. Trouwens, u heeft hem zelf ook gezien. Ik? Ja, dat hoorde ik toen ik binnenkwam. U stond daar en toen had u het over iemand achter het behang plakken. Dat was een vreemde film die u gezien heeft. Oh ja, ja, ik weet wat u bedoelt, ja, ik weet wat u bedoelt. Nou, kijk, en toen vertelde ik uw vrouw dat ik gisteravond een hele oude Duitse film heb gezien waarin een Duitse jongen verliefd wordt op een Engels meisje. En toen dacht zij dat jij verliefd tegen haar deed. Zo is het gebeurd, meneer. Precies zo. Is dat de beste uitleg die je kunt geven? Op dit moment wel, ja. Bent u tevreden, meneer? Nou, niet helemaal. Oh, dat spijt me. Maar meneer, als u het nou toch niet naar uw zin heeft, stel ik voor dat u gewoon weggaat. Nou, dat zou ik graag doen, dat verzeker ik u, hoor. Wij zullen u niets berekenen. Wat voor? Voor alles. Ik heb u niks gehad. En daar ben ik voor jou nog niet zo zeker van, weet je dat? Bent u van plan om weg te gaan? Nee, dat kan niet. Mijn vrouw is weggegaan en heeft me hier achtergelaten. Oh ja? Waar is ze naartoe dan? Die is 4 uur rijden om naar een damestoilet te gaan. Had ze hier toch ook kunnen doen? Een ring zoeken. Nee. Meneer, ik stel voor om er niet meer over te praten. Ik wacht tot ze terugkomt. Als het tenminste ooit terugkomt. Goed, meneer. Kan ik verder iets voor u doen? Wat krijg je dan nou weer, zeg? Wat is er, meneer? Het hele bed is dat. Mijn broek is ook dat. Is dat bed en broek nat? Ja. Wat heeft u net gedaan? Ik heb niks gedaan. Meneer, maar dat bed komt toch niet zomaar nat? Ja, dat weet ik ook wel. Nou dan. Oh, ik begrijp het alweer. Karak, de conciërge zal het wel gedaan hebben. Wat heeft hij hier geslapen? Nee, maar die man is niet goed snik. Je zal er wel water overheen gegooid hebben of zoiets. Nou, dat is over het water is en niet zoiets. Meneer, geen zorgen, ik weet al dat. We halen er even het kamermeisje voor u bij. Oh, die slaapt al. Nou ja, haal ik wel even uit bed. Mag ik Madeleine even? Madeleine, ja. En snel. Water in de... Water. Nee? U weet het niet. Spijt me zo, meneer. We hebben zo'n gebrek aan personeel in ons hotel. Hè. Ja, ik kan dat zelf ook niet doen, want ik moet me verkleden voor het festival, begrijpt u? Ah, Madeleine, ja. Kom onmiddellijk naar kamer 12. Kamer 12, het hele bed is nat. Kom je bed uit. Het kamermeisje is nog een beetje slaperig, meneer, maar maak u zich geen zorgen. Ze komt direct hier naartoe, hoor. Dag, meneer. Bedankt, persoon. Tot in dit. Hey, dat ligt. Hey, het is een radiator. Ik zou zeggen, gaat u maar even aan de kant. Misschien kan ik hier iets aan doen, hè? Dat hoop ik dan maar. Ja. Nou, voorlopig is hij nog ijskoud. Ja, net als de rest van dit hotel. Ja, zegt u dat wel. Het ruimt. Waar ging u er net eigenlijk zo vlug naartoe? Ik? Ja, u liep me bijna ondersteboven. Oh, denkt u niet kwalijk. Ik zag u niet zo gauw. Ik was nogal in de haast. Was u zeker? Ja. Dat is gek. Als je die knop de ene kant uitdraait, dan lekt hij. Draai hem de andere kant uit, dan knalt hij. Maar dat ding kan nog niet de hele nacht blijven knallen. Dan doen we geen oog dicht. Nee, ik ga die beetje blijven lekken. Hè? Laat u dan verder maar. Nou ja, dan moet het beddengoed ook niet verschoten worden. Nee, daar is geen enkele reden voor. Nee.
Nou, ik zou zeggen, dat was het dan. Hè? Ja, dat was het. Ja. Meer is er niet dus, hè? Maar ja, het is niet zo erg. We kunnen altijd Tipbed nog gebruiken. Hoe bedoelt u? Nou, dat we dit bed nog kunnen nemen. Ja, had ik het toch goed verstaan. U begrijpt toch wel wat ik bedoel? Ja, ik ben bang voor wel, ja. Waar wacht u dan nog op? Ja, dat weet ik zelf eigenlijk ook niet. Wat? Dat weet u niet? Nee. U bent toch klaar met de radiator? Ja, daar kan ik niet meer aan doen. Nou, als u nou toch niets kunt doen. Wat zegt u? Als u nou toch niets kunt doen. Oh ja, moet je goed luisteren. Dat hoort u mij niet zeggen, hoor. Oh, dat dacht ik even. Nee, ik zou best kunnen als ik zo wil, hoor. Wat? Maar u wilt niet? Nou ja, ik... ik moet er even over nadenken. Over nadenken? Ja, u overvalt me een beetje. Nou zeg, verzint u nou zoiets geen smoesjes? Als u het wel kunt, schiet dan op. Nou, dat zal ik wel. Moet ik de manager roepen? Nee, dat hoeft niet. Ik wou toch maar tegen slapen. Waar? Nou, hier of daar. Ik wou slapen als we klaar waren met hetgeen we zouden doen, maar... Heb je gek geworden? Ik ben een beetje nerveus, mevrouw. Nou, zeg, laten we alsjeblieft weer stoppen. Trek die broek en dan ga eruit. Ja, maar daar. Hij drijft nat. Hier voelt hij zelf. Ik kan wel even een ander uit de kast pakken. Wat pakken? Even een andere broek uit de kast. Wat doet uw broek in mijn kast? Uw kast? Ja, het is mijn kamer, dus het is ook mijn kast. Hm? Uw kamer? Ja. Ze hebben een uur geleden hebben ze deze kamer aan mij gegeven. Wat zegt u? Oh, ik voel het al. Pijnlijke vergissing. U bent de conducteur helemaal niet. Nee, en u bent niet... U bent niet het kamermeisje. Nee, nee. En u dacht dat het uw kamer was? Ja, tenminste, ik dacht dat het is de kamer van mijn man. Ja, dan begrijp ik het. Oh, het spijt me verschrikkelijk. Wat moet u wel van me gedacht hebben? Ik denk, nou, dat is een vlot kamermeisje. Oh. Ja, dat ik daar in bed ging liggen en vroeg of u een beetje op wou schieten. Ja, ik denk, nou ja, die is makkelijk te versieren. Nou nee, er wordt buiten al genoeg versierd vanwege het festival. Wat heeft u? Nou, ik heb een beetje last van mijn oren. Ik heb water in mijn oren gekregen en nu krijg ik allemaal suizingen. Dat is oorsmeer. Dat is overtollig oorsmeer. En door de kou wordt het meestal erg. Oh, dat weet ik niet. Trek die broek eens uit. Nou, dat wacht wel even nu. Die broek is drijfnat. Trek hem nou uit. Nou, ik wacht wel dat u weg bent nu. U hoeft zich voor mij niet te schamen. Ik ben verpleegster geweest. U bent verpleegster geweest? Mm. Nou ja, als u het op medische gronden beter vindt, dan gaat hij weer. Sorry. Zal ik een beetje in de badkamer halen? Het is daar iets warm aan. En dan moet ik de kamer van mijn man zoeken. Ja, wat is het? Nou, die deuren die klemmen. Probeer die toch eens. Dat gaat ook niet. Ik begrijp het niet. Hè? Soms gaat hij wel, soms gaat hij niet open. Hij moet open gaan, want al mijn kleren zitten erin. Ik begrijp het niet, hè. Mijn vrouw maakte hem met één handomdraai open. Heeft u een vrouw? Ja, natuurlijk heb ik een vrouw. Of dacht je soms dat ik een... Maar waar is ze dan nu? Oh, die is even weg. Maar als ze nou terugkomt en ons hier zo aantreft? Nou, zo snel komt ze niet terug, hoor. Als het tenminste ooit terugkomt. Oh, u bedoelt dat ze bij u is weggegaan? Nou ja. Ja, als u er liever niet over wilt praten? Nou ja, we hebben wat woorden gehad en toen is de boos de deur uitgelopen. Dat is eigenlijk alles. Mama, zit er dan verder maar niet meer overheen. Dan komt ze zeker wel weer terug. Dat zou je toch hebben? Maak je nu weer open, hè? Mijn man! Je zit er vermoord hier. Nee? Ja. Oh, dan maak ik nu vanmiddag weg. Nee, alsjeblieft. Nou, ga jij er weg? Toe. Dat weet ik veel.
wacht even, ik hoor het. Ik ben Hollander. Ja, zou ik misschien eens even mogen weten wat er voorstelt om zo mijn kamer binnen te stormen? Nou, uw kamer. Mijn kamer, ja. Ja, mijn kamer. Oh, sorry, beste kerel. Deze dronkenlap zei dat dit mijn kamer was. Dronkenlap? Er is hier een dronkenlap, hè? Nee, jij toch? Omdat ik nou toevallig die conciërge ben, hoef je mij niet meteen te beledigen, hè? Dat je graag een klapje nou, niet agressief worden, dat is helemaal niet nodig. Zo het wel genoeg. Ja, toch de kop. U gaat de hele tijd al tegen me te keren, dat hoef ik niet te nemen, hè? Rustig nou maar aan, ik weet heus wel dat we hier een moeilijke job hebben in dit hotel. Jawel, jawel, op de trap erboven ging u ook alsmaar tegen me te keren, hè? Waarom is de restaurant gesloten, waarom is de bar niet open, waar het toilet? Ja, dat voilà! Maar dat was niet tekeer gaan trouwens. Dat is een informatie die ik toevallig dringend nodig heb. Ja, dat zal wel. Ja. U heeft ook gezegd dat u dit een walgelijke oude hotel vindt, hè? Ja, zeg maar wat. Hè. Ik weet ook wel dat dit een walgelijk oud hotel is. Ja. Dat is niet mijn schuld. Nee, nee. Ik maak ervan wat ik ervan maken kan, begrijp u, hè? Als je toch maakt, zou je even de verwarming willen maken, die lekt een beetje. Oh, meneer, dat is overdreven, hè? Lekker pietje poco, hè? Nou, behoorlijke poco. Oh. Weet iemand misschien waar het toilet is? Dat is hier. Het hele bed is nat. Nee, wacht even! Nee! Ik meneer in het hotel, we gaan toch niet een ruzie maken, hè? Alsjeblieft. Meneer is in de goede kamer, u bent in de verkeerde kamer. Dat weet u niet, dat weet u niet. Dat weet ik wel, u moet naar boven, hè? Leeft naar boven. Kunnen we dat straks uitzoeken? Ah, ja, bon. Even snel naar binnen, meneer. Even vlug, hè? Nee, spijt me, meneer. Belangrijk. Nee, niet hier, pa. Niet hier. Niet hier? Waar dan? Dat weet ik niet, dat moet je die man vragen. Ja, die man is bezig met dat lek. Hallo meneer, hè? Dat is goed gezegd. Ja. Ik ben bezig met die lek. Ik zal zorgen dat u rustig slaapt. Er geen bijgeluiden hoort van bang, bang, bang. Psst. Wil u dat niet doen? Dat moeilijk, hè? Nou ja, ik heb een stukje kagen in die zaak, hè? Zal ik die lek mee stoppen, hè? Mooi, hè? Meneer, zou u een behoeftige landgenoot even uit de hoge nood willen helpen? Nou, meneer, ik vind het namelijk niet hygiënisch om mijn badkamer met iemand anders te delen. Begrijp je het verkeerd? Ik wil hem alleen gebruiken, man. Snel, kan. Is op slot. Ja, natuurlijk is die deur op slot. Mijn vrouw zit in het bad. Waarom heb je dat er niet mee gezegd? Ja, beste man, luister nou eens goed. Ik heb een uur geleden heb ik deze kamer gekregen. Ah, bol. Wie is je bol? Van wie heeft u die kamer gekregen? Van de manager. Ah, van de manager, ja, ja. Maar daar zegt hij wat, hè. Die manager maakt de ene fout naar de andere, hè. Ah, hoort u het zelf? Ja, maar ik heb toch geen fouten gemaakt? Ja, dat doet u wel als met zo'n man in discussie gaat. Oh, voilà, hè. Meneer is in de verkeerde kamer, u bent in de goede kamer. Meneer moet, naar boven met die lift, hè. Precies, u hebt gehoord. Mijn kamer. Maak die deur open en laat uw vrouw gaan. Daar praktiseer ik niet over. Maak die deur open, maar laat me erin. Ik heb u net verteld, mijn vrouw zit in het bad, hè. Nou. Doe ik een blinddoek voor? Ik vind een heel smerig mannetje, weet u dat? Ik vind er een heel vies mannetje, meneer. Mij niet dwars zitten, dat is wat anders, hè? Ik geef u 30 seconden die deur te openen. 30 seconden? 30 seconden, ja, langer kan ik het niet ophouden, trouwens. Zeg, maar zijn er hier toch wel erg anders vallen, meneer? Ah, autoritage, hè? Toilet, hè? Drinken, drukken, alles, dus meneer, een beetje vriendelijker. Hoe gaat het hier weer op? Ah, dat kan, hè? Precies. Ah, dat kan, hoor. Waar is het? Ah, zo, nou. Hè? Nou. Ah, bon, het toilet, hè. Toilet, ja. Waar is het toilet? Waar is het? Rustig aan, ik hoef niet. Nee. Ik zal u vertellen waar het toilet is, hè. Kijk, u verlaat de kamer, hè. Wat kamer, ja? Door de deur staat u op de gang. Gang, ja. Staat u op de gang, ja. Hè? Links. Nou, mooi. En u bent hier weg, had u het terug. Begrijpt u het goed? Anders zou ik u met geweld laten verwijderen. Ik accepteer dit niet, hè. Die maakt het druk, zeg, om een plasje te doen. Meneer, dan moet u zich niet ervan aantrekken, hè. Het is gewoon een oude zeikert. Heeft u de kastdeur open kunnen krijgen? Je moet zomaar weggaan. Ja, er zit niks anders op, hè. Oké, snel dan. Maar waar moet ik er naartoe? Ja, weet ik veel waar je vandaan gekomen bent. Oh, ik ben toch even uit Heidelberg komen rijden? Dan ga toch terug naar Heidelberg. Is een mooie rit ook. De autosleutels zitten er ook in. Nee, hè. Oh. Weet je wat je doet? Je gaat even de gang op. Ja. Dan kom je direct binnen. Alsof je net bent aangekomen. Zo? Nou ja, dan zeg je dat je een klein ongelukje hebt gehad met je jurk. In mijn peignoir? Nou. Nee, ik weet het. Je zegt gewoon je hebt een klein ongelukje gehad. En toen heb je even naar het ziekenhuis gebracht. He, toen had je een blackout. En toen je bijkwam, toen ben je zo naar buiten gelopen. Zet die deur daar. Waar gaat die deur naartoe? Dat weet ik niet. Maar luister nou. Ik bedoel, waarom vertellen we het nou niet gewoon? Er is toch niets gebeurd? Vertellen aan Wouter. De kenner Wouter niet. Die vermoordt ons als hij ons hier zo aantreft. Ja, ik weet niet wat je eronder aan hebt. Niets. Ik stond onder de douche, weet je wel.
Niets? Zes? Wegwezen hier. Kom, wegwezen hier. Ja, dat is in de badkamer. De badkamer. Zo. U bent er dus nog. Ja. Is gelukt. Beseft u wel dat u mij behoorlijk zo'n ongemak plus 30 frank gekost? Beste man, ja. Klachten bij directie. Ja, makkelijk praten allemaal, hè? Wat doet u? Nou, mijn broek is een beetje nat. Een beetje droog. Ja. Is er nu gelegen dat mijn broek nu ook nat geweest? Ziet u dit? Hé, hey, hotel souvenirjager. Ja, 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 ja. De meeste mensen hebben kaasbak of lepeltjes. Ja. Dat is voor mij nieuw. Dat is voor mij ook totaal nieuw wat daar gebeurde, hè? Nieuw? Ja, zeker, ja. Trok aan de knop, hield de hele ketting in mijn handen. Trok aan de hendel, kwam de hele stortbak naar beneden. Ja. Ja. Nou, dan weet je wel dat je naar het toilet geweest bent. Ja, maar, ja, ja. En wat doe je dan met die ketting? Nou, wat precies gaat doen, weet ik niet. Maar het liefst zou ik om iemand zijn nek willen schaden. Maar hoog dat je er bent. Hallo, dat kan je helemaal niet. Tegenluid, zeg maar. Dat denk je anders op, hè? Heren, heren, heren. Is dat een hemelsnaam? Ik ben een hoogwaardigheidsbekleder in Frankrijk, meneer. Oh ja. Ja. Zou u deze man dan onmiddellijk willen arresteren, omdat u een verboden terrein bevindt? Meneer, u begrijpt me verkeerd. Ik heb dit kostuum aan voor de optocht. Ik ben de manager van dit hotel. Is dat de manager? Ik dacht een dorpsgek. Ik hoorde van de conciërge dat er een klein misverstandje bestaat over de reservering, hè? Hij zou u willen vragen of deze man de kamer wil verlaten en zou u even in een isoleercel willen stoppen, hè? Tot mijn spijt hebben we geen isoleercel in dit hotel, jammer, meneer. Dat is jammer. Goed, ja. Even naar mij luisteren, Jan. Goed, meneer. De conciërge heeft me deze kamer gegeven, hè? Ja, ja. En ik heb die meneer deze kamer gegeven. Hoort u nu? Deze meneer heeft mij de kamer gegeven. Oké, hebt u een fout gemaakt? Meneer, ik ben de manager en die maakt geen fout. Oh ja. Ja. Oh nee, moet je me niet kwaad maken, hè? Het is nog enkele herhalen, hè? Die conciërge die is niet goed stik, meneer. En de beslissing van de manager gaat nog altijd een keertje boven die van de conciërge, ja, hè? En dat is een keertje internationaal. Heb ik een keertje niks mee te maken, begrijpt u dat goed? Ja, ik accepteer het onder geen voorwaarden. Dat moet u heel goed begrijpen. Ja, ik doe een proces aan. Ja, kunt u lachen, hè? Maar dat doe ik wel, begrijpt u wel. En verder zal ik een aanklacht indienen hier bij de politie. Dat ik hier beledigd en bedreigd ben. En mijn beklag indienen bij de toeristenbond. En bij de plaatselijke gezondheidszorg. Meneer, denkt u aan mijn hotel, alsjeblieft? Ja. Ach, die man die bluft toch alleen maar. Ah, wat doet ze er even buiten houden, hè? Ik moet er buiten houden. Ja, ja. Die man heeft helemaal met een ketting. Van welke fiets heeft u die afgehaald? Welke fiets? Dat kan de fiets van mevrouw Hofmeijer zijn. Helemaal niet. De ketting van het toilet. Oh. En trouwens, ik ben meneer niet aangevallen. Dat ben je wel. Dat ben je daar. Nee, helemaal niet. Ik heb me alleen probeer te verdedigen. Ja, dat is goed. Ben je dat is goed, hè? Hier, om, hè? Alsjeblieft, alsjeblieft, hè? Denk er goed om, hè? Ja, maar meneer, voor mij geen koetselenvoesjes, hè? Nee. Geen moeilijkheden, hè? Geen moeilijkheden. Geen moeilijkheden. Maar hij begint, die gladiool. Hij begint. Ja. Geen moeilijkheden, alstublieft. Ja. Gladiool. Maar u eerder moeten bedenken. Geen moeilijkheden. Maar goed, als u meent iemand van het korps diplomatiek zou te moeten behandelen, moet u dat zelf weten. Neemt u me niet kwalijk, meneer. Ik wist niet dat u diplomaat bent. Nou, laat het toch niet lachen. Die man die viel me aan met een ketting. Is dat soms een manier van doen voor een man die verantwoordelijk is voor de Nederlandse politiek om iemand aan te vallen met een ketting? Zeker, ja. Wij moeten ons als politici verdedigen als we worden aangevallen. Ja, aangevallen. Met een toiletketting? Nou ja. Heer, wacht even. Er is een oplossing mogelijk voor dit probleem. Huh? Mits u bijna mee akkoord gaat. Ja, maar mag dat dan wel zijn? Let u op. Nou. Dit is een grote familiekamer. Aha. We hebben twee grote bedden. Aha. U bent beide alleen. Oh, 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 wacht even, vriend. Ik ben niet alleen, hè. Ik ben met mijn vrouw, hè. Dat weet jij toch nog wel, hè? Dat zou jij nog moeten weten, hè? Ja, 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 ja. Oh, hè? Ja, maar ze is er nu niet. Nee. Nou, ze is er wel. Ze zit in de badkamer. Bedoelt u dat ze terug is gekomen? Het is al duidelijk, deur is op slot. Hoe kan dat nou? Ik heb de hele tijd in de receptie gestaan. En niemand binnen zien komen. Ook haar niet. Nee, maar dat doet mijn vrouw wel meer. Dan komt ze niet officieel binnen en dan komt ze bijvoorbeeld langs de zijdeur of de achterdeur. Dat doet mijn vrouw wel meer. Oh ja? Ze is dik van de. Oh ja? Ja! Er is anders geen andere manier om dit hotel te betreden, meneer, dan door de voordeur. Nou ja, ik bedoel, waarom ga ik vertellen dat ik een vrouw in de badkamer heb zitten als ik geen vrouw in de badkamer heb zitten? Dat is nog even lekker, zeg. Dat is even mooi. Er is natuurlijk een verschil tussen uw eigen vrouw of zomaar een vrouw. Oh ja? Hoe weet je dat zo goed? Heb je dat zelf soms al uitgevonden? Hé! Ja!
daar zit, ja? Er wordt niet gekeken. Geen kijkdag. Meneer, weet u dat ik u wegens onzedelijk gedrag uit mijn hotel kan laten verwijderen? Ik onzedelijk gedrag? Ja. Oh ja, wat zou je voor jezelf zeggen dan? Met je mooie liefdescène van de rozen van Soho? Ja. Ik ben ervan overtuigd dat er geen vrouw in de badkamer zit. Kunt u die deur er even openmaken? Nee. Ik ben bereid meneer op zijn woord te geloven. Nee, heeft zijn woord er niet eens op gegeven. Voor mij voldoende, meneer. Neem aan dat u er geen bezwaar tegen heeft de kamer met dit heerschap te delen. Absoluut niet. Moet dan soms ook die vrouw delen die in die badkamer zit? Zover het mij aangaat, zit er geen vrouw in de badkamer. Dan wil ik het bewijs zien, ja? Meneer, ik ben de manager en mijn besluit staat vast. Er zit niemand, maar ook niemand in de badkamer. Heren. Hé, hey, wacht even, Pinocchio. Ik deel de kamer niet met deze meneer hoor. Nee? Dat doe ik niet. Nou, en ik niet met hem, dus. Ja, wordt moeilijk. Ja, zeker. Ja, dat ik daar niet eerder aan denk. Ah, we kunnen erom tossen. Tossen? Wat is tossen? Met een munt opgooien, kruis of munt. Nou, voel ik niets voor. Nou, wij met z'n tweetjes wel. Dus vind ik wel een sportieve oplossing. Heeft u een muntstuk? Dan zeg ik kruis. Munt. Ha, dan zeg ik eruit. Wegwezen, move, wegwezen. Zo. Oké. Ik zal de sportieve verliezer zijn en de kamer met meneer hier te delen. Nee, daar hebben we nu om getocht. Hebben we wel, vraag maar hem. Ja, meneer, daar hebben we hem. Zo. Maar geen zorgen, kijk. We hebben hier een scheidingswand. Die trekken we even open. Dan krijgen we twee kamers en u heeft die privacy. Fluitje van de cent, heren. Nou. Ik zou maar een ander fluitje nemen voor jou. Het is een kleinigheidje. Laat ik even naar kijken. Door de conciërge. Heren. Tot ziens. Vreemd typetje. Maar goed. We zijn er met steekjes. Ja, natuurlijk. Vertel me nou eens eerlijk. Wie zit er in die badkamer? Dat is een kennis van mij. Kennis. Maak die deur dan open en laat dat vrouwtje eruit. Je denkt toch niet dat ik haar uit de badkamer laat komen waar jij bij bent, hè? Dat geloof je toch niet, hè? Maakt dat nou uit, ik ken het toch niet? Nee, maar ze zou ze toch een beetje opgelaten voelen, hè? Zo. Maar als je hier blijft, voel ik me behoorlijk opgelaten, begrijp je? Maar ik ben niet van plan deze kamer te delen met jou en met een of ander goedkoop grietje wat jij hebt opgepikt. Nou, zij heeft toevallig geen goedkoop grietje, dat ga ik je dan wel vertellen, hoor. Ik weet niet meer hoeveel betaald. Weinig. Zal wel, ja. Ik ben in ieder geval niet van plan getuige te zijn van jouw seksuele uitspatting. Daar heb je ook niet voor uitgenodigd. Nee. Nou, wees blij. En die deur krijg je ook niet open. Hoe doe je dat? Hé, wacht even! Als ik er nog zou laten gaan, ja. Zou je dan even voor 5 minuten of 10 minuten even de kamer willen verlaten? Even 10 minuten houden. Even stel. Waarom 10 minuten? Ja, daar ga ik even afscheid van te nemen, begrijp je wel? Even afscheid. Dat is belangrijk voor mij. Ik begrijp wat jou onder afscheid nemen verstaat. Zo goed, hè? Ja, hè? Je gelooft er niet dat ik op de gang ga staan om jou hier de gelegenheid te geven. Om je een beetje uit te leven. Rustig, hè? Rustig. Oh, ik heb ook niet helpen dat jij seksmaniak bent. Nou ja, goed. Huh? Mag ik soms happelijk zijn? Ik geef je 3 minuten. 3 minuten? Nou, 3 minuten, ja. Is genoeg voor een fatsoenlijk afscheid en tekort van onfatsoenlijk. 5 minuten. 5. Mooi 5. Ja, gezegd 3 blijft erbij, hè? Maak ik er 2 minuten van. Valt bij mij niet te bastonderen. 3 minuten. Je bekijkt het verder. Hm? Onsmakelijk genoeg voor een fatsoenlijk mens als ik, ja? Zo'n kotsen. Wouter was wel over zijn toer, hè? Ach, die man is toch een breedbekkikker? U spreekt over mijn man? Ja, en als hij niet snel voortmaakt, is hij binnen 3 minuten weer terug. Oh, ik weet wel dat hij kwaad was. Maar dat is nou eenmaal zijn karakter. Hij kan immorele dingen niet uitstaan. Ja. Oh, en alles wat met seks te maken heeft, dat vindt hij onfatsoenlijk. Oh, wat zou je een plezier met hem hebben? Goed, durft u. Oh, neem me niet kwalijk. Ach, ik neem het u niet kwalijk, maar er zijn nog wel andere dingen in het leven dan seks. Ja, biljarten vind ik ook leuk. Ik moet die kastdeur open krijgen, ja. Al mijn kleren zitten erin. Nou, zonde van je tijd, schat. Ik zou zeggen, ga maar weer terug naar de badkamer. Ik ga niet terug naar de badkamer. Ik heb al 2 keer een douche genomen en 1 keer een bad. Wat denkt u dat ik ben? Een zeemeermin? Nou ja, de gang werd niet op, dan staat hij met je platvoeten, dus... Het raam. Hè? Het raam is de enige manier om eruit te komen. Ja, wacht even, je gaat er niet uitspringen wel? Nee, maar dat heb ik ook niet gezegd. Ik zeg alleen, dat is de enige manier om uit de kamer te komen. Ja, maar we zitten hier op de 2e etage. Nou, we kunnen toch een paar lakens aan elkaar knopen en dan kun jij me naar beneden laten. Dat is levensgevaarlijk, dat doen. Nee. Maak je niet ongerust. Nee. Ik ben een geboren alpinist, ja, dat is voor mij niet. Hadden we maar een stuk touw. Ja. Dit knoopje. Hey, wacht even. Ik,
Ik heb een aanrijding gehad, de deur is me uit de sloot getrokken met de sleepkabel. En ik geloof dat mijn vrouw die sleepkabel weer in de tas heeft gestopt. De sleepkabel? Ja, dat geloof ik, een sleepkabel, ja. Ja, die gek bewaart alles. Ja, hoe ja? Nou, dat is het. Oh, dat is het. Wacht even. Oh, doe, fantastisch. Doe even de deur op slot. Wacht even. Oh, ik heb een idee. Ik heb een heel goed idee. Moet je opletten. Wat gaan we doen? Wat gaan we doen? Moet je kijken, hè. Wat gaan we zo doen? Zo. 1, 2. Rustig. Hop. Hier doe ik. Hop. Wat gaan we doen? Pak het eens aan. Ja, laat een eindje vallen. Door de heen. Gaatje heen. Om de radiator. En dan loop je naar voren. En dan laat je me langzaam zakken. Om de radiator? Ja, om de radiator. Zo? Ja. En dan? En dan loop je naar voren en dan laat je me langzaam zakken. Nou, ik wou dat je dat maar niet deed, dus levensgevaarlijk zeg. Weet je dat jij een geweldige man bent? Oh ja. Nee, echt. Iedere andere man had me toch met Wouter alleen gedaan. Maar jij niet. Had ik nooit gedaan. Had ik nooit. Als ik je niet meer zie. Ja. Bedankt voor alles. Oké. Okay. Nou, loop naar voren. Ja. En hou het touw strak. Oké. Okay. Huh? Wat? Niet zo strak. Oh, excuus. Dat je laten vieren, hè? Doe okay. Voorzichtig aan, hè? Ja, laat vieren, hè? Dat kan allemaal, hè? Daar gaat ie. Oké, okay. Gaat ie goed? Joe! Jo! Ja, zak hem aan, zak hem aan! Ja, laat me vieren! Zakken, gaat ie goed? Ho! Oh. Wat is er? Ho! Oh. Wat is er? Mijn penoir zit aan een haak vast! Je penoir aan een haak vast, wat ga ik doen? Trek me op! Ja, trek me op. Dat gaat niet! 1 minuut is er nog maar 10 euro! Zou je nog even willen wachten? Ik heb iets meer tijd nodig! Stop ermee als je niet kan! Trek me op! Dat kan ik niet! Dat kan je wel! Dat kan ik niet! Dat kan je wel! Had je nou te moeten beginnen, man? Zo, geef me nog 5 minuten alsjeblieft! Helemaal niet! Ik ga lopen halen! Hij gaat de loper halen! Ik moet even wat voor de deur zetten! Wacht even! Blijf even hangen! Wat een ellende allemaal! Wat een toestand! Niet gewoon! Waarom naar een Valkenburg gegaan? Kan niet, had ik hem moeten tegen om op de gang. Onder het bed soms. Aha, yes. Kijk even, hè? Bewijsmateriaal. Dat touw en die vrouw, een van jouw sadistische spelletjes natuurlijk. Een stuk touw is niet van mij, dat lag hier nog onder het bed van de vorige gasten. Nee, kan niet. Hadden ze moeten vinden toen ze morgen onder het bed schoonmaakten. Doen ze hier nooit. Zit er wel in, ja. Ah, in de kast dan. Hé, wacht even! Wat? Ze is daar doorheen gegaan. Daar. Door die deur met het bagno eroverheen. Daar is het dan heen gegaan. Zet de deur naar de kamer hiernaast. Ja. Aha. Waarom zeg je dat dan niet meteen? Ja, ik hoef toch mijn persoonlijke relatie niet aan jou te gaan vertellen. Hé! Hé, Imo! Kom! Die radiator! Wat is er mee? Wat is er mee? Je slecht! Die stond wel op de grond toen ik binnenkwam en dan hangt de ding in de lucht. Wat heb jij uitgevoerd, man? Weet ik niet, hoor. Hij weet het weer niet. Maar ja, goed, nu we toch samen de kamer moeten delen, kunnen we net zo goed een beetje gezellig maken, vind je niet? Gezellig. Hè? Oh, je wilt me wat te drinken aanbieden. Ja, waarom niet? Nou, maak open die fles, heb ik wel behoefte aan, moet ik zeggen. Nee, die fles wou ik mee naar huis nemen. Die heb ik belastingvrij gekocht. Oh. Nee, maar dank je mezelf aan de baan. Zeg maar dat het voor mij is. Ja, hè? Yes,
Ja, receptiekamer 12. Kunnen wij wat drinken? Ja, ik weet dat de bar gesloten is, maar ik bedoel hier op de kamer, ja. Nou, dubbele whisky. Moet jij? Driedubbel. Stuurt u hele fles maar naar boven. Ja, ik moet erbij zeggen dat het voor mij is. Nee, voor mij. Voor mij, ja. Nou, voor jou dan. Ja? Zo, kamer 12. Goed zo. Dan weet ik wel dat we in het buitenland zitten, kerel. Ja, gezellig. Ja, enorm gezellig. Maar zou je willen stoppen met die radiatoren en die touwen en die vrouwen, ja? Word ik een beetje zenuwachtig van, hè? Sta even. Hé, maar wat nou weer, man? Deze kant is voor mij. Deze kant is voor jou. Oh, gelukkig. Deze kant is voor jou. Nou, ja, nonsens natuurlijk. Nonsens? Ja, mijn pak hangt in deze kant, dus... Hang je dat kostuum hier? Pak ik het even voor. Nou, kan ik zelf wel. Nee, wacht, doe ik even zo. Pak ik het zelf wel. Pak maar. Ga dat toch alsjeblieft uit, zeg. Zet er toch allemaal. Pak hem. Ik zet dat weer voor op de kast allemaal. Het is... Die deur klemt. Doe open die kast. Deze kant zit nu ook vast. Hé, maak daar geen grap in de deur. Ja, grap even. Had je niet moeten gaan aangeschuld, hè? Ja, voilà, hè. Dat is dan meteen je laatste bediening op de kamer, hè? Mooi. Voilà, c'est pour vous, hè? Ja, merci. Zeg, we hebben dan van beneden af allemaal gezien, hè? Wie? Die naakte vrouw in de bos. Daar, kan je het zien? Nee. Daar niks. Ze kroop in de richting van het hotel en toen zij zag dat ik naar haar keek, redden ze de bos in, hè? Ja, smakelijk genoeg, zeg. Goed dat mijn vrouw er niet bij is. Ach, is die vrouw niet hier? Nee. Hey, ach, nee, natuurlijk niet. Die mevrouw die ik naar boven heb gebracht, hoorde bij die andere meneer, voilà, zeg maar. Ah, zal zijn vrouw zijn? Ah. Want ik heb gehoord, zijn vriendin woont hiernaast, hè? Nou. Van Lauwie. Dat is de kamer van mevrouw Hofmeijer. Hofmeijer? Ja. Heet ze zo? Zeg, hoe ziet ze eruit? Oh, dat weet ik niet. Het enige wat ik weet, ze doet iets met de fiets, hè? Doet ze iets met fietsen? Maar wie, hè? En de manager die ook goede zaken met haar te doen. Oh, ja. Ah, nou, ze is al aardig bezig geweest, zo te zien. Ah, bon, hè? Ja. Die andere madame, hè? Ja. Van die andere meneer. Nou, Frank, hij is weg! Weg! Hij is hier, hè? Linda! Dat is schat. Wat een verrassing, ik dacht dat je niet meer zou komen. Ik zal het je zo allemaal uitleggen. Onwerkelijk. Zeg, waar is de badkamer, lieverd? Daar, schat. Zeg, wat een grote kamer. Vind je wel leuk? Met twee bedden? Ik heb er twee genomen, ja. You naughty boy. Ja, naughty boy. Koekie koek! Dat zou ik geen jukkie voel. Wie is dat? Naughty boy. Dit is een mal kerel. Waarom? Dit is mijn vrouw. Ah. Simpel. Uw vrouw, ja. Hè? Haha. Ja. Dat kan ik moeilijk geloven voor 50 vrouwen. Ja, ja. Oké. Het is mijn vrouw. Ah, votre femme, hè? Votre femme? Ah, c'est très bon, hè? Ja, votre femme, hè? Oui. Mais oui, hè? Merci, merci, hè? Oké, ja. Merci. Oké. Zeg, schat, leuk dat je toch gekomen bent. Want ik kwam hier vanavond aan in het hotel. En ik had deze mooie grote kamer ons tweetjes gereserveerd. En toen kreeg ik eigenlijk pas door dat je niet kon komen, hè. Dus, Nou ja, ik was al klaar met mijn nummer om 8:30. Ja. Dus ik ben onmiddellijk hier naartoe gereden. Nou, dat is toch alleen maar leuk, hè. Goed, schat, gaan we het een beetje gezellig maken, hè. Zo. Oh, schat. Wat is het? Je weet toch dat ik alleen maar cognac drink? Ach, je drinkt geen whisky, dat is waar. Oh, sorry, hoor. Wat doen we dan? Ik heb een idee. Hij heeft een fles cognac in zijn koffer. Wie? Nou, die man die hier op de kamer zit. Kijk of de koffer open is, hoor. Ja, we treffen het. Leen hem even, vindt hij niet erg. Ja. Zeg, waar is hij nu dan? Is beneden in het bos. Om te kijken naar een naakte vrouw die daar rondloopt. Maar ja. Wat voor soort hotel is dit? Het enige waar nog plaats was. Nou, dat verbaast me niets. Nee, nou ja. Maakt niet uit, als wij het maar gezellig hebben, schatje. Hè? Zo, kijk eens aan, een cognac voor jou. Cheers, darling. Cheers. Zo. Op ons jonge geluk. Hè? We zijn jong en we willen nog wel eens wat. Zo, dat smaakt wel. Zo. Lekker, hè? Toch? Zeg, hoe gaat het met je vrouw? Goed wel, ja. Wandelt ze je nog steeds zo cool? Ja, mijn vrouw is cool natuurlijk, hè. Mijn vrouw is op het ogenblik cooler dan ooit. Maar waarom ga je daar niet van de scheiden? Nou ja, schatje, daar hebben we dat al over gehad. Dat gaat nou helemaal niet, hè? Je houdt toch niet meer van haar?
Och, ja, nee. Ik weet niet. Weet je, mijn vrouw is een goede huisvrouw. Dat is ook belangrijk natuurlijk, hè? En enorm schoon ook. Schoon? Ja, overdreven schoon. Ja, er is geen vuiltje bij ons in huis, geen vuiltje op de meubelen, geen vuiltje in de tuin, nergens. Oh, ongelooflijk. Ze stoft de cola voordat ze de kachel ingaan. Kleine dingen, hè? En ook als we naar bed gaan, zit ze uren met de nachtcremes en zo. Eer zij het bed instap, slaap ik al lang. Wat romantisch. Ja, ze niet meer bij, hè. Maar... Dus, jij zoekt je kwartier liever in nachtclubs, om meisjes zoals ik op te pikken? Nou, dat vind ik niet aardig gezegd. Nou, maar het is wel zo. Nee, nee, ik heb je daar ontmoet. Dat is heel anders, hè. Ik was daar voor zaken, hè. Voor zaken? Nou, je weet toch wat voor zaken of ik doe? Jij kwam dus naar de nachtclub om ons kaas te verkopen. Nee, jullie niet. De relatie waar ik mee was, die hebben me daar naar binnen gesleept. Ja, en ik heb jullie weer uitgesleept. Ja, maar ik had een behoorlijk borreltje op, geloof ik, hè? Nou, dat had je zeker. Oeh. Je gaf me een enorme doos met kaas. Heb ik die aan jou gegeven? Ja. Ook miste de mal, zie je? Dat klopt. Ik ga een bad nemen, schat. Goed, liefje. Zeg, wat is dat in hemelsnaam? Oh ja. Heeft die man gedaan die hier op de kamer zit? Ja. Die is hier met een vrouw bezig geweest en daar is de radiator omhoog geschoten. Ja. Maar ik heb wel eens vreemde verhalen gehoord. Ja. Maar met radiatoren? Was voor mij ook nieuw. Ja, denk een gefrustreerd mannetje. Of zij, of allebei. Zeg, waar is zij nu? Ze zit in de kamer hiernaast. Ze heet me Verhofmaier. Maar waarom gaat hij dan niet bij haar zitten? Nou, misschien zit hij daar nu ook wel. Nou, komt maar dat hij er ook blijft. Ja. Ik wil hem niet bij ons. Nou, nee, hoef je geen zorgen over te maken, schat, hoor. Nee. Oké, nou eens. Is dat een nonnenkleed? Mm-hmm. Oh, dacht je het op toneel? Ja, maar niet lang. Niet lang? Nee, want dit draag ik eronder. Zo. Heb je dat allemaal aan? Uh-huh. En ga je dat direct ook aantrekken? Nou, mijn schat, ik heb het net uitgetrokken. Oh, oh, jammer. Nou ja. Zeg, luister eens. Ja, schat. Zal ik het speciaal voor jou weer aantrekken? Oh, lijkt me wel leuk. En het dan ook maar weer uittrekken? Lijkt me ook leuk. Ja, jij moet het ook leuk vinden natuurlijk. Hè. Is... Zeg, wat dacht je van een privévoorstelling? Nou, dat zie ik wel zitten. Je hebt mijn nieuwe nummer nog niet gezien. Oh, heb je weer een nieuw nummer? Mm-hmm. Ik ben zo benieuwd. Ja. Maar ja, het is natuurlijk wel een heel duur nummer. Ja, ja. Wacht maar wat jij er straks voor terugkrijgt natuurlijk. Oh. Zeg, mag ik het eerst even zien? Hè? Kunnen we nu toch wel laten zien? Nou, ik had het als verrassing willen bewaren. Maar ja, als het erop staat. Kijk eens, voor jou. Is dit het? Ja, wat dacht je dan? Nou, ik dacht dat het wel weer een doos met kaas zou zijn. Nee, het is veel mooier. Kijk maar het eventjes. Mm. Oh, darling. Ja, ja. Maar dat is prachtig. Mm. Dat moet je een fortuin hebben gekost. Heeft het ook wel. Oh, dankjewel, lieverd. Graag gedaan, schat, hè. Oh. Ja. Gaan we nou leuke dingen doen? All right. Ja. It's cabaret time. Ah, hier, toch in de buurt. Ik ga mee op de kleding, schat. Goed, dan schiet je een beetje op, anders koel ik weer zo af, hè? Gezellig. Met de manager. Ga weg. De vrouw is hier. Ga weg. Vrouw is hier. Ja! Moet even de deur open doen. Ja, wacht even. Met de rits ontzettend wit. Wat is... Ja! Niet haasten, man! Op de gang, meneer. Ja, kom ik gauw. Dat moet ik andere koffer dan... Zo, ja. Ik sta hier met een vrouw, zeg. Ja, man, ik kan toch niet. Ja. Laat u maar even op de post zitten, hè. Nou, verdomme, ik dacht... Pardon, meneer, alstublieft. Oh, neemt u me niet kwalijk, vader. Ik... Oh, sorry. Ik dacht dat u zei dat mijn vrouw... Kijk er maar. Hallo, Wouter. Helga. Ja,
Ja, waar kom jij in hemelsnaam vandaan en waarom jij... Meneer, uw vrouw heeft zojuist een zeer vreemde ervaring gehad. Ja. U gaat me toch niet vertellen dat ze het klooster ingegaan is, hè? Dat kan niet, mijn vrouw is protestant en mijn vrouw is getrouwd. Dus heb je het toch niet gedaan, Helga? Nee, natuurlijk niet, Wouter. Oh, doe toch niet zo raar. Ja. Nee, het is alleen dat ik al... Hoe? Heeft iemand een zakdoek voor me? Hartje! Nog een beetje blik. Ik denk dat uw vrouw door en door nat is, hoor, meneer. Ja, wat is dan precies gebeurd? Nou, ze heeft me verteld dat ze in de dorpsvijver heeft gelegen. Ik dacht dat ze in Heidelberg zat. Nee, nee, het blijkt dat ze met de auto de vijver ingereden is. Ja, we waren al haar kleren nat natuurlijk, hè? Je bent toch niet gewond, schat, hè? Nee, schat, ik ben niet gewond. Nee, het is alleen dat al mijn kleren na... Hartje! Maar gelukkig heeft ze toen zijn Wolfgang gevonden. Oh, en die heeft hij die kleren geleend? Precies, precies. Hai. Maar wat heeft hij dan zelf op dit moment aan? Niets. Oh, is lekker fris. Oh, nee, u maakt een vergissing. Ik bedoel, de pop. De pop die wij zullen verbranden op het festival. Ah. Die staat op een handkar. Oh. Tussen het brandhout hier achter het hotel. Oh. Kent u de legende? Tuurlijk niet. Niet? Nee. Ga ik u vertellen. Oh. Sint Wolfgang zou namelijk moeten sterven op de brandstapel. Ah. Maar het volk was overtuigd van zijn onschuld. Dus die hebben hem op het laatste moment verwisseld voor een pop. En die pop is toen verbrand. Oh. Hij werd namelijk beschuldigd van hekserij en overspel. Hoor je dat, schat? Overspel. Wie doet zoiets nou ook, hè? Maar ja, goed. Heeft u mijn vrouw verteld dat u de kamer dubbel geboekt heeft? Ja, heb ik met hij heeft me verteld dat hier nog een andere man op de kamer is. Zo, een heel vreemd mannetje ook. Ja, wat heet ze? Maar ja, ik wist niet dat jij zou komen. Nee, schat. Maar dat was ook als verrassing bedoeld voor je verjaardag. Oh, daar ben ik daar blij mee. Wel gefeliciteerd. Dank je wel, schat. Zo. Nou, zullen we weggaan? Weggaan? Andere kamer zoeken of zo. Maar we hebben toch een kamer... Hatsje! Nee, maar mooie kamer, hè, en zo. Het is hier een beetje druk, weet je. Zullen we nu meteen... Nee, ik heb kou gevat. Ik heb eerst een heet bad nodig. Bad? Dat gaat niet. U heeft een heet bad nodig, vind ik ook. Ja, misschien wel nodig, maar niet hier. Waarom niet? Waarom niet? Nou, zijn vrouw zit in het bad. De vrouw van jouw kamergenoot? Ja, precies. Die zit daar nu dus. Kunnen wij moeilijk op wachten natuurlijk, hè? Ga mee, Helga. Meneer, u bedoelt dat ze toch is teruggekomen? Toch, ja, wel. Wil ik er even zien? Nee, wordt niks gezien. Nee, ik bedoel als ze eruit komt. Ja, als ze eruit komt, zien we er allemaal. Ja, ja toch? Maar kan wel even duren. Waarom? Oh, verre reis achter de rug. Vrouwtje is helemaal uitgeput. Hartje! Hij is maar dat is uw eigen vrouw ook. Jawel. Meneer, we kunnen toch even vragen of ze op wil schieten, ja, hè? Kunnen wij het moeilijk doen, hè? Ik kan ook wat eigen man doen, hè? Dat, Uw vrouw is hier. Hallo? Dat is mijn vrouw niet. Nee, dat is mijn vrouw. Jouw vrouw? Ja. Nou, ben je nog lekker weggekomen? Ja. Hoe maakt u het? Ja. Ze is teruggekomen, hoor. Ja, ik had haar niet zo gauw herkend. Daar is ook helemaal geen reden voor. Wij hebben elkaar nog nooit eerder ontmoet. Nee, dat is waar. Nee, ik dacht even dat het een monnik was. Oh, oh, oh. Ik denk, je bent er niet met een monnik getrouwd. Nee, ja, ik kan hooguit met een non trouwen. Ja. Is ook niet zo leuk, maar goed, dan ga je mee trouwen. Ja. Maar is dat niet leuk? Nou, die staan altijd op non-actief. Oh. Maar ik wou eigenlijk zeggen, ik had haar niet zo gauw herkend. Ja, ja, ja. U bent zo ver weer weg gegaan. Ja, gezellig. Had u hem nodig? Meneer, ja. Meneer, uw vrouw is teruggekomen. Zit in de badkamer. Beppie? Heet ze Beppie. Heeft ze de ring teruggevonden? Oh, dat weet ik niet. Zal ik even vragen? Nee. Hallo, hallo Beb. Hallo, schat, bel terug. Heb je je ringetje teruggevonden, Beb? Hallo, Beppy. Uw man is hier en mijn vrouw is ook teruggekomen, Beppy. Zeg jij tegen mijn vrouw Beppy? Ja, zo heet ze toch? Dat geef jou toch niet het recht om tegen mijn vrouw Beppy te zeggen? Nou ja, ik dacht, we zitten met z'n vier op één kamer. Hoeft toch niet zo officieel tegen elkaar te doen? Hè? Zitten wij met z'n vier op één kamer? Ja, dat is juist zo Nee, ik zeg het verkeerd, wij gaan weg, zo is het eigenlijk. Kom op. Nee, niet voordat ik een heet bad heb gehad. Oh, maar dan vraag ik toch even of ze op wil schieten, mevrouw. Ja, zeg, schat, wil je even opschieten? Dus een andere dame die ook even in het bad wil en zo... Niks aan de hand, schat! Maar, oh. Hou je goed. Hartje! Meneer, ik vind dat uw vrouw een heet bad nodig heeft. Zover ik dat medisch kan beoordelen. Maar geef je dan een heet bad, man? U bedoelt dat ik er in bad mag stoppen? Nee! Ik bedoel, er zal toch wel een andere badkamer in het logement zijn? Jawel, maar die zijn bezet. En u dan? Wie ik? U zal toch ook wel een badkamer hebben? Ja, natuurlijk. Oh. Zit ik twee keer per dag in. Ah, mooi. Waar neemt u dat in? Ja, warm water natuurlijk. Ja, wat had u nog verwacht? Ezelinnenmelk of champagne?
Meneer, ik hoef die stomme vragen toch zeker niet te beantwoorden, hè? Als manager zijnde. Nee, maar u kunt als manager zijnde toch wel even uw badkamer aan mijn vrouw afstaan. Dat met alle vormen van plezier, meneer. Gaat u mee, mevrouw? Nou, graag hoor. Was hier een explosie? Nee, dat was ik. Ik moest weer niezen. Ik bedoel, die radiator. Wat doet dat ding erboven? Ja, moet u aan hem vragen. Markies de Sade. Nee, dat ligt aan het ding zelf, meneer. Dat ding, dat lekt en dat klopt. Volgens mij heeft hij maar even. Ja, zit nu aan het plafond. Ja. Dat komt natuurlijk door de stoomdruk, hè? Stoomdruk? Ja, er zit zo'n enorme kracht achter. En door de explosie gaat zo'n ding wel eens omhoog. Onmogelijk! Ja! Ik zou niet weten waarom. Ik bedoel, door stoom worden locomotieven voortgedreven en schepen. Waarom geen radiatoren? Zo'n flauwekul heb ik nog nooit gehoord. Nou, ga jij dan even zitten dan? Hoe ja, maar ja. Mag ik dan nu eindelijk een bad? Oh, natuurlijk, mevrouw. Ja? Gaat u met me mee? Ik heb het gevoel dat ik niet alleen maar door en door nat ben, maar dat ik ook nog vol zand zit. Als ik loop, lijkt het wel of ik schuurpapier draag. Dat dragen monniken ook wel eens, mevrouw. Ja, zeker. Nou, ik vind wel dat jij een risico neemt, zeg. Neem ik zeker, ja. Goeiedag, hier. Nou, wacht even. Hoe bedoel jij dat? Nou, om haar met hem mee te laten gaan. Hij zal toch niet proberen? Heeft hij bij mij vooral wel geprobeerd. Is dat zo? Jazeker. Had je wel even mogen luisteren, ja. Hè? Hallo, Peppy. Hallo, schat. Zietje! Kakkelak! Hoor je hem? Hoor je... Oh, nee, dat was hij. Dat was hij. Dacht het even. Kakkelak, mijn koekoek. Ja, het weemdier. Wat een hoge dierte. Ongelooflijk. In dit hotel. Nou ja, dat heb je. Maar goed, ik ben er in ieder geval af. Wat ben je af? Mevrouw. Nou ja, niet voor goed, maar ik hoef er even niet op te letten, bedoel ik. Mijn vrouw kan op zichzelf letten. Hoef ik me toch geen zorgen over te maken? Nee. Ah, zei het toch? Nee, zorgen moet zij zich maken als u bij hem blijft. Nou, ho. Ik heb een keurige vrouw. Ja, die had ik ook totdat ik hier kwam. Ja, kan ik natuurlijk niet over oordelen. Ik ken uw vrouw niet, dus... U kent mijn vrouw? Nee. En u zegt dat tegen mevrouw Beppie. En u zegt tegen mevrouw Schat, en u kent haar niet? Wat bent u nou mee bezig? Hè? Ja, even, ja. Oké, okay. Zal ik open kaart spelen? Graag. Right. Is niet uw vrouw Beppie in die badkamer? Nou, wie dan wel? Nou ja, een vriendin. Een vriendin van Beppie? Nee, een vriendin van mij. Oh, ja. Nou, begrijp je. Ja. Lekker vriend. Ja. Relatie, dat zal best. Ja. Nou, je zal wel een of ander goedkoop hotelsnalletje hebben meegenomen, hè? Oh. Ze kennen nog een jonge dame die daar zit. Geen enkel reden om grof te worden, hè? Nee, laten we vooral niet grof worden. Hè? Laten we vooral niet grof worden. Maar toen ik iemand in de badkamer had zitten, wat zei je toen? Hè? Je zal wel een of ander goedkoop grietje hebben meegenomen. Wat je ervoor betaalt, ik weet het niet. Weet je wel? Heb ik dat gezegd? Heb ik gehoord. Hoi. Okay. Dat is fout. Grove fout. Is te groot. Ja. Wil ik mijn excuses vooraan? Ik ben ervan overtuigd dat mevrouw Hofmeijer een keurige vrouw is. Wie? Een Bulgaarse vriendin van hiernaast. Met de fietstrucs. Oh, ja, nee. Ja, nee. Ik ken er alleen maar van de voornaam. Nou ja. Ja. Hoe is die? Hoe is die? Miep. Ja, Miep, Hofmeijer en Koop. Ja. En hoe heet die voor jou in de badkamer? Linda. Linda. Ah, Linda. Lekker. Ja, maar goed, even iets anders. Je hebt het anders. Ja, ik ben Wouter. Nou, zou je niet zeggen. Ja, mag ik Nico zeggen? Ja. Hallo Nico. Hey. Geef niet af. Nou ja. Praat wat makkelijk. Ja. Ja, toch? Goed, Nico. Ik heb je hulp even nodig. Oh, jij hebt hulp even nodig. Nou, jij hebt me ook prachtig geholpen, hè, toen ik jouw hulp even nodig had. Hoe noemde je dat toen ook weer? Nou, wacht even. Laat er geen oude koeien uit de sloot gaan halen, alsjeblieft. Hè. Wij mannen doen toch altijd wel eens iets, hè? Wat onze reputatie een beetje slecht daglicht kan stellen, toch? Nou, jouw slechte reputatie, zeg ik bedoel. Nou ja. Iedereen kan op afstand zien waar je mee bezig bent. Dat is niet veel goeds. Ja. En nu wil je er niet gaan vertellen dat die vrouw in de badkamer mijn vrouw is. Nou ja, hoeft mijn heel even natuurlijk. Heel even. Heel even. Zodra Helga terugkomt, ga mij meteen weg. En laat je me achter met Linda?
Lekker, lekker? Nee. Oh. Linda gaat ook meteen weg. Weet je dat zeker? Absoluut, ja, absoluut. Ja. Ja, en heb je de hele kamer voor Miek maar voor jou alleen? Nico, hè? Met je radiatoren, je touwen. Je maakt er maar een heel circus van, jongen. Zit er niet mee te schudden, man. Wees een beetje aardig, hè? Beetje lief zijn voor elkaar. Begin je ook al? Ja, maar wat gebeurt er dan direct als mijn vrouw terugkomt? Hè? Zeg je wat? Dan hoop ik voor jou dat ze niet achterkomt wat er gebeurd is tussen Miep en jou. Nou, kan ze erachter komen? Dat weet je niet. Maar ze kletsen veel, hoor. Vooral je vijanden. Oh, die heb ik niet. Zou ik niet zo zeker van zijn. Oh. Meneer, uw vrouw heeft wat kleren nodig. Kleren? Ja, een jurk, ondergoed. Gewoon datgene wat vrouwen dragen als ze niet verkleed zijn als monnik. Ah, nou, ik zou niet weten waar die spullen zijn, meneer. Ja, het is heel gek, maar ze vertelde me dat... Dat die meneer zou kunnen helpen. Maar hij? Ja. Nou, ja, nee, ja. Ja, nee, dat is goed dat je zegt. Ik geloof dat ik een damesjas met een zwarte koffer aan de zijkant van de balie heb staan. Zwarte koffer, klopt. Ja. Mijn vrouw kunnen zijn. Wil je het even checken? Nou, wel graag. Wij hebben die pijn nodig, hè, voor Sint Wolfgang. Oh, is dat zo? Ja. Zeg, Nico. Ja. Wat Miep en Beb betreft zou wel even verstandig handelen. Even kopie erbij houden. Anders... Waarom aan een Valkenburg gegaan? Zo. Hallo? Hallo? Ja, ik heb een slokje van de koejak genomen. Oh, gaat u gaan. Geeft u er mij ook maar een? Ja, zeker, natuurlijk. Zo toevallig. Ik heb dezelfde fles in mijn koffer. Je wou me mee naar huis nemen, je hebt belasting vrijgekocht. Oh, sorry. Iets te vol. Drink gauw, krijg er nog één. Zo, ik zou zeggen... Proost. Proost. Ja, ik zag die fles staan en ik wist dat die niet van hem was. Dus ik neem aan dat die van u is. Nee, hij is van u. Van mij? Ja. Je gaat me toch niet vertellen dat je die fles uit mijn koffer hebt gehaald, hè? Nee, dat heb ik niet gedaan. Dat heeft Wouter gedaan. Wouter? Hij zei dat u het niet erg zou vinden. Vuile, smerige stinkdief. Die fles had ik mee naar huis willen nemen, die heb ik belastingvrij gekocht. Ik kan die fan wel vermoorden, weet je dat? Nou, daar zal ik u graag bij helpen, hoor. Die man denkt dat hij zich alles kan permitteren. Dat ben ik helemaal met u eens. Op dat meneer een baantje bij Corps Diplomatiek. Een baantje bij wat? Hij is van Corps Diplomatiek. Ach, wel nee. Heb ik ook kans? Kans? Kans! Zie je wel, die man is een oplichter, dat had ik al. Ik had hem al meteen door. Die man is een oplichter. Die man is een olieviertje. Ja! Weet u, hij heeft me net een diamanten armband gegeven. Nou, ik nam me mee naar de badkamer om te kijken of ik er ook glas mee kon snijden. De diamanten die vielen eruit. Nip. Het waren namelijk helemaal geen diamanten. Ja, en weet je wat hij me gewoonlijk geeft? Een doos met kaas. Meestal is hij nog aangebroken ook. Weet u wat hij daarvoor terug verwacht? Nou, ik durf het niet te vragen meer. Hij verwacht dat een vrouw helemaal verliefd op hem wordt. Zo. Hem complimentjes maakt. Hem vertroetelt. En dan met hem naar bed gaat. Nou, lekker fris met die oude gek. Nou, vraag ik je. Zou u dat doen als u een vrouw was? Ik? Ja. Voor een doos met kaas? Nee. Oh, hij is ook zo jaloers op me, hè? Toch nog. Ik mag niet eens naar een ander man kijken van hem. Nou ja. Nou, ik verzeker u. Ik zal hem zo jaloers maken dat hij uit zijn vel zal springen van woede. Nou, mijn idee, schat. Ik zou me gauw een andere man gaan zoeken als ik je was. Oh, dat is geen probleem. Ik heb er alleen gevonden. Oh, leuk. Wie? Jij. Ik! Ha ha ha!
net doen alsof we getrouwd zijn. Nou, dat zullen we dan ook doen. Wij zullen samen zo goed ons best doen, dat als hij ons bezig ziet, dat hij uit zijn vel zal springen van woede. Hoe bedoel je als hij ons bezig ziet? Met wat? Ach, schat, je bent toch een man van de wereld? Ik? Ik ben nooit verder geweest te werken dan. Nou, maar maak je daar maar geen zorgen over, hoor. Ik zal jou als gids alle interessante plekjes laten zien. Nou, ik zou zeggen, gooi de slagboom maar neer, want... als mijn vrouw hierachter komt... Oh, maar jouw vrouw, die hoeft hier helemaal niet achter te komen. Dat weet je nog? Wel, nee. Wat nee? Niet als ik haar niets vertel. Wat vertel? Nou, over die verhouding tussen jou en mevrouw Hofmeijer. Maar ik beloof dat ik helemaal niets zal zeggen. Op voorwaarde dat jij... Op voorwaarde dat ik meewerk. Precies. Wij zullen samen Wouter het leven zo zuur mogelijk maken. Maar waarom zouden we dat doen? Ik bedoel, Wouter gaat weg. Ach, je denkt toch niet dat hij weg zal gaan? En mij hier alleen met jou zal achterlaten? Nou, dan ken je Wouter niet. Nou, maar tot hoever wil je dan gaan? Wij gaan met elkaar naar bed. Ja, nee, ja, alleen maar omdat er chantage moet worden gepleegd, hè? Ach, chantage is een groot woord, schat. Nou ja, ik bedoel, gewoon het regimenten dan. Zeg, maar denk eens aan al het plezier wat we samen zouden... Weet je, ja. Meen je dat ja, nou? Nee, echt waar, daar ga ik niet slapen van en dan moet ik weer een tabletje nemen en... Sorry. Nou ja, het is natuurlijk wat anders als ik een noodzakelijke handeling is om mijn huwelijk te redden. Hè? Zeg maar, zou je het niet alleen leuk kunnen proberen te vinden? Al was het alleen maar om Wouter dwars te zitten. Ja, maar Wouter is er niet. Ja, maar misschien komt hij net binnenvallen. Dat zou leuk zijn. Ja, maar we gaan er geen openbare voorstelling van maken. Ja. Oh, wacht jij maar. Vanavond zal ik de beste voorstelling geven die hij ooit heeft gezien. Hij zal versteld staan. De beste voorstelling in mijn hele carrière. Wat is jouw carrière, hè? Oh, dat zul je wel zien, schat. Jij mag op de eerste rij zitten. Ik? Blijf zitten waar je zit. Echtgenoot van me. Ik ga me verkleden. Zo. Ze gaat te verkleden. Oh. Toch, mooi. Zit de moeilijkheden. Ja, daar ben je niet enige. Helga weigert om weg te gaan. Staat om hier vannacht te blijven. Nou, wij blijven ook bij elkaar. Wat? Linda en ik hebben besloten. Is dat zo? Ja. Maak mij niet bang. Nee. Ik heb net even met de manager gesproken. Zet een stretcher in de badkamer. Voor wie? Voor wie? Voor jou natuurlijk. Voor mij? Ja. Nou, ik begrijp het even niet. Nou, zo'n duidelijke zaak. Nou, ik dacht niet dat het zo'n duidelijke zaak was. Nee. Ik weet niet of je het weet, ik ben hier begonnen met een grote kamer. Ja, klopt. Met ja. Twee dubbele bedden. Ja. Toen werd het een halve kamer met één bed. Ja. Nu wordt het een stretcher in de badkamer. Nou, nog één stapje verder en ik slaap op dak in de duiventil. Ben je niet zo lastig, kerel? Ik lastig? Ja. Ik ben alleen maar redelijk. Hè, degene die de boel oplicht ben jij. Hè? Verstoppertjes spelen met vriendinnetjes. Je hebt mijn fles cognac ook nog opengemaakt. Kijk even. Ik weet niet of je het weet. Het was de bedoeling dat je hier op vakantie was, vriend. Dat was de bedoeling. Het is heus wel dat ze in moeilijkheden zitten. Ja. Maar als we een beetje ons best doen, weet ik ook zeker dat we eruit zullen komen. Ik hoef er niet uit te komen. Ik zit er niet eens in. Jij zit erin, doet over je oren. En mijn fles terug. Oh ja, vergeet jij de sommen van Hofmeijer. Die kan ook op dak gaan zitten. Ja, ja, ja. Ja. Met de vouwfiets. Ja, ja. Ik ben er ver voor gegaan, Nico. Jij zit in de puree, jongen. En jij slaapt vannacht daar in die badkamer, klaar. Oh ja, ja, en waar wou jij dan gaan slapen? Waar wou jij gaan slapen dan, hè? Of wou je zo laten rondleiden door die mooie gids van je? Met de interessante plekken, hè? Gaat je niks aan? Oh, gaat het er niks aan? Nee. Zij is nu toch zogenaamd toch mijn vrouw, weet je wel? Mijn vrouw? Ja, ik geef gelijk in, jou. Aha. Oké, okay. Spreek ik wel één ding met jou af, Nico. Jullie slapen wel apart. Doen Helga en ik ook. Heel modern. Oh, wij zijn heel ouderwets. Wij slapen uit elkaar.
Oh, is dat zo, ja? Linda, jij? Ja. Nou, kom. Je gelooft toch niet dat zij je onder bed wil hebben? Ja. Over wie gaat het? Goedenavond. Hallo, schat. Hoe doe je? Nou, wie er niet bij wie in bed wil. Oh, dat. Zijn vrouw wil hem niet meer in bed dus. Oh, waarom niet? Nou, mogen wij ons niet mee bemoeien natuurlijk. Nou, je had het er toch ook over? Ik bedoel, waarom niet? Ja, vertel jij nou eens. Vertel jij ons nou eens hoe dat in elkaar zit, hè? Jij weet het toch zo goed, hè? Nou ja, goed. Ik zal er ook geen doekjes om binden. Moet je niet doen? Nee, nee. Ja, is namelijk zo. Ga je mee, schat? Hè? Dan gaan we even wat drinken. Oh, we gaan wat drinken. Hartstikke leuk. Ga ik even met je mee. Ja, hartstikke leuk. Ja, goed. Ja. Hartstikke leuk. Ga met je mee. Zo, hé. Nou. Ja. Zo te gek voor woorden wat hier allemaal gebeurt vanavond, hè. Ik kan dat niet volgen, moet ik eerlijk zeggen, hoor. Doen. Zo meneer, ik heb hier een bed, hè? Ja. Wilt u die stretcher even in de badkamer zetten? Oh, ogenblik, hè? Die meneer die ik tegenkwam met uw vrouw, die zei dat ik. Hé? Nee, waarom? Nee, is namelijk zo. Hey? Dit is mijn vrouw. Dat, hè? Uh-huh. Ah. Dat, hè? Is de vrouw van die meneer. Dat is de vrouw. Van die meneer. C'est bon, hè? C'est bon. Vergeet u mij niet. Oplichter. Een oplichter, die vent. Hebben ons in de maling genomen dat geld, hè? Schat, wind je niet op. Vergeet niet dat het je verjaardag is. Tja, bij de indruk dat zijn verjaardag is, dan al dat geld, zeg. Hoe is eigenlijk vandaag die bespreking verlopen? Bespreking? Ja. Oh, die! Goed wel. Wat zijn jullie overeengekomen? Nou, wat je meestal overeenkomt. Weet je dat dit al de vierde bespreking in 3 weken is waar jij zo dringend naartoe moet? Ja. Beslissen jullie nooit wat? Ja, we hebben besloten dat we volgende week vrijdag hier weer moeten zijn. Ach. Ja, dat is belangrijk natuurlijk. Maar nu even geen zaken, schat. Zullen wij gezellig samen iets gaan drinken? Hè? Nou, kunnen we dat niet hier doen? Nee, het baartje is gesloten. We moeten een dorpje doen. Ik heb niet zo'n zin om weg te gaan. Nee, nou ja. Ik blijf veel liever hier. Samen met jou. Ja, wat zouden wij er moeten doen? Nou, wat we altijd doen als we samen zijn. Hm? Hoe bedoel je dat? Kaartje leggen. Oh. Ja. Zeg, waar Randy plotseling zo hard naartoe? Zijn we naar de bar gehoord? Die man is de manager van het hotel. Die kent mijn vrouw. Ach, maar hij keek toch helemaal niet naar ons? Hij was veel te druk bezig om ruzie te maken met die andere mensen. Wie waren dat eigenlijk? Dat waren die mensen die heeft hij naar het ziekenhuis gestuurd. Maar volgens mij was helemaal niets met ze aan de hand. Ja, daarom wilde die ene man ook met hem vechten. Maar ja, als we dan toch nergens naartoe kunnen gaan, dan kan ik net zo goed eventjes een showtje voor je doen. Een showtje? Ja, schat. It's cabaret time! Oh. Yeah! Hey. Zing er uit, hoor. Wat dit voorstelt. Wij staan op het punt om naar bed te gaan, meneer. Ja, zo. Is het niet wat vroeg om naar bed te gaan? Oh, nee, hoor. Voor ons niet, hè, schat. Nee, daar is mijn man juist dol. Zou u daar wel mee kunnen stoppen dan? Nee, wij vinden dat juist de enige. Nou ja. En moet die muziek zo hard? Hè? Kan die wat zachter? Krijgt mijn vrouw hoofdpijn van. Wouter, wat stelt dit voor? Ik weet, het is onsmakelijk, ik weet. Ik heb gevraagd of ze mee op willen houden. Maar die mensen zijn getrouwd. Wat zij doen is hun zaak. Ja, maar wij zijn ook getrouwd. En wij doen dat soort dingen toch ook niet van zo. Ja. Het is hun kamer. Wat bemoei je ermee? Helemaal, die zitten in dezelfde kamer. Even tussenwandje stelt er ook niet voor. Bemoei je er niet mee, zeg ik. Ik vind het zo onsmakelijk. Kom in. Ik kan me dat zo gauw hard om. En hoe ging dat, schat? Fantastisch. Zeg, ga jij je niet uitkleden? Nee. Ik geef je een auditie. Nee, ik doe het niet zo goed als jij. En toen nou, je kunt er in de club een heleboel geld mee verdienen. Ach, ik hoef er geen geld voor te hebben, joh. Toen nou, schat. Probeer mij nou ook een beetje op te winden. Je kunt toch niet naar bed met je kleren aan? Ellen! Ha ha ha!
Kijk, nee, maar het is een schandelijke vertoning. Ach. Met mensen die in een hotel doen en ze thuis doen. Dan moet je toch niet ja, met geen andere gasten. Wat zij doen is hun zaak. Ja. Wij zitten te kaarten. Ja. Of heb je hier is de Radio Nieuwsdienst gezorgd door het ANP. Vandaag is de Nederlandse gulden in Marne getaald. Wie zijn namen zingen? Deem hoog. Ga naar de andere kant van die gulden. Ja. Hé, hey, als je wilt horen, moet je mij komen pakken. Nee, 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 nee. En daarna het vuurwerk. Als u daar tenminste nog interesse in heeft. Wat een hoe durf! Hoe durf! Heb je dan helemaal geen privacy meer? Nee, privacy. Wij moeten toch door deze kamer om in die badkamer te komen. Hè? Dan stel ik voor dat deze mensen onze kamer nemen en wij hier. Waarom? Dan hoef jij ze niet meer te storen. Wat een goed idee, schat. Ja. Kom, wij gaan naar die andere kamer. Dat gaan wij doen, dat gaan wij doen, dat gaan wij doen. Ik heb frisse lucht nodig. Oh, ga dan lekker naar buiten, schat. En jij gaat met mij mee. Kom zo. Wouter! In je mond, vooruit. Nou, van hem weet ik het niet, maar ik ben het wel, hoor. Nou ja, daar zitten we dan, hè? Ja, vriezen we dood, vriezen we dood. Ja, we zitten wel in een beetje een vreemde situatie nu. Waarom? We hebben toch verteld dat we getrouwd zijn. We kunnen er rustig mee doorgaan. Wat bedoel je dat je wilt doorgaan met net te doen alsof? Nou, een beetje. Maar een beetje met wat doorgaan? Ja, zeg, we kunnen nou toch eens niet stoppen. Ik bedoel, we zijn nu al zo ver gegaan. Hè? Ja, maar dat was alleen maar om Wouter dwars te zitten. Oh, maar ik heb er geen enkel bezwaar tegen om Wouter nog langer dwars te zitten. Ja. Al moet het de hele nacht duren. Dus je wilt naar mij naar bed? Dat heb ik niet gezegd. Oh, dus je wilt niet met me naar bed? Heb ik ook niet gezegd. Ach, waarom zijn jullie Hollanders toch allemaal zo schijnheilig? Ja, misschien komt het door het weer, ik weet het niet. Volgens mij ben je nog schijnheiliger dan Wouter, weet je dat? Oh, dat is leuk, dat is leuk. Wie is er nou mee begonnen? Jij bent er toch mee begonnen? Jij zei toch dat we samen naar bed moesten gaan? Jij pleegde toch chantage, hè? Ach, heb ik dat gedaan? Ja, heb jij gedaan, ja, gedaan. En nu dat ik er helemaal klaar voor ben, nu trek je terug. Maar ik heb helemaal niet gezegd dat ik me terug wilde trekken. Oké, okay, laten we daarmee doorgaan, come on. Hé, hey, niet zo vlug jij. Jij vergeet één ding. Ik heb mezelf beloofd dat ik na vanavond niet meer met getrouwde mannen omga. Oh, na vanavond. Dus we kunnen nu nog even mee doorgaan. En je vrouw dan? Mevrouw heb ik voorlopig geen last van. Nee. Ik vind het werkelijk een schande dat we deze kamer moeten delen. Oh ja, maar ja, daar kan ik niks aan doen, hè. Dat is niet mijn schuld, hè. Is dat je vrouw? Dat is mijn vrouw. Waar is mijn man? Oh, ik zou niet kunnen zeggen. Ik denk naar de markt. Vuurwerk kijken. Oh ja, dat is echt iets voor hem. Ah, laat boven. En wie zit daar? Mevrouw, mijn kinderen liggen te slapen. Oh, neemt u mij niet kwalijk, mevrouw. Hoeveel mensen hebben jullie in onze kamer gestopt? Ah, madame, geen idee, hè? Dan loop je hele kolonies in en uit. Voilà. En waar moeten wij slapen? Oh, het is hier net een barak, hè? Er kan er altijd nog wel eentje bij. Waarom neemt u dit bed niet? Dat is leeg en vrij, hè? Ja, op dit moment nog wel, ja. Ja, ik zal er maar gaan induiken voordat het andere stelletje dronken thuis komt en daarna nog gaan vechten, hè? Oh, ik wil de manager spreken. Hé? De manager spreken. Oh, de manager spreken. Ja. Ik zou niet weten waar hij is op het ogenblik, hè? Denk op de markt. Ach. Nee, Ga eens kijken wat ze doet. Ga eens even kijken wat ze doet. Welterusten, mevrouw. Neemt u mij niet kwalijk, mevrouw. Oh, staat op het punt om naar bed te gaan. Oh, zie je wat, u blijft helemaal nog wachten. Ik moet hier uit zien te komen. Weet je wat ik doe? Ik klim het raam uit. Dan ga ik naar beneden toe, dan kom ik daar weer boven.
Dan zeg ik gewoon dat ik tijdens het slaapwandelen uit het raam gevallen ben. Is er raar, ik heb een veel beter idee. Je vriendin mevrouw Hofmeijer. Dus die zit toch hiernaast? Je klopt aan en je gaat naar binnen. Nee, doe dat niet. Nee, niet doen. Nee, nee. Ach, waarom niet, schat? Nee, niet doen, niet doen. Heb je de ruzie gemaakt? Ik heb dat lieve mens van mijn leven nog nooit ontmoet. Nou ja, dan is dit je kans om haar te ontmoeten, hè? Wat gaan we doen? Luister, luister. Je gaat naar binnen en je zegt dat je haar nicht in Bulgarije hebt ontmoet. En die vroeg jou om haar op te zoeken. Midden in de nacht, in mijn pyjama. Ach, maar niet, schat. Misschien is ze heel sexy. Ik geloof niet dat er iemand is. Nou, dan staan we mooi. Is die deur op slot? Hé, hey, ik geloof dat de sleutel in het sleutelgat zit. Als dat zo is, dan zouden we geluk kunnen hebben. Hey, doe dat maar niet. Ik bedoel, laat haar maar buiten. Ik wacht wat er nog gauw slaat. Wat ga je nou doen? Ik ben mijn verstand aan het gebruiken. Nou, dat wordt tijd. Kijk! Hé, hey, dat is een goede truc. Is er iemand? Nou, mevrouw in bed slapen. Dan mogen we wel uitkijken dat ze niet wakker wordt. Ach, ze werd er ook niet wakker toen ik op de deur bonste. Luister, je gaat naar binnen. Nee, wacht, ik blijf hier. Ga jij maar naar binnen. Niet zo, we gaan er maar gewoon naar binnen. Loop om en kom. Alsjeblieft, hè. Ik ben het kwalijk dat ik u moest lastigvallen. Maar ik ben mijn man in de massa kwijtgeraakt en hij heeft de sleutel. Oh, dat is helemaal geen punt. Ik heb u een van naar boven gebracht in die kamer. Naar die maniak door het hotel rondom. Een maniak? Een maniak die achter mevrouw Hofmeijer aan zit. Oh, wat vreselijk. Oh, maak u zich vooral niet ongerust. Ze zitten nu achter een man. Met honden. Met honden? Met honden, oh, ja. Verschrikkelijk. Oh, honden achter hem aan. Oh. Wouter? Woutie? Sorry. Oh, help alsjeblieft. Help alsjeblieft. Zitten die honden jou achterna? Ik heb hem met de pakken gekregen. Maar dan ben jij die maniak die mevrouw Hofmeijer. Ik heb helemaal niks gedaan, mijn zweertje. Ik ben alleen maar door de kamer heen gelopen. Toen ben ik over die rotfiets van de getruifeld. En toen werd ze wakker, toen begon ze te gillen. En toen ging ik de brandtrap af naar beneden en kwam ze achter me aan. Wie is die vrouw hiernaast? Dat is mijn vrouw. En wie was die andere vrouw? Dat weet ik niet, maar in godsnaam helpen nou. Helpen? Waarom zou ik jou helpen? Ik heb jou de hoop geholpen, hè? Ja, maar dat was wat anders. Ik was onschuldig. Ik ben ook onschuldig. Ik zweer het. Ik heb niets gedaan. Ik heb niets gedaan. Jij moet niet tegen me liegen. Ik heb jezelf gezien met de... Dat heb je niet. Dat heb ik wel. En laat mijn hand los. En jouw Engelse vriendinnetje niet. Nou, zij is mijn Engelse vriendinnetje niet. Oh, nee? Nee. Wie zijn vriendinnetje is het dan wel? Nou, ze is van... Dat weet ik niet. Ik weet het niet. En nu wil ik de waarheid weten. Absoluut de waarheid. Anders weet ik wel andere manieren om erachter te komen. Hm? Misschien prefereer jij de politie? Nee, nee. Misschien ken je niet eens de kans om met de politie te praten. Nee, nee. Omdat die honden jou leren te pakken hebben gehad. Nee. Nou, vertel dan toch op. Oké, dan zal ik beginnen bij het begin. Met jou uit het raam en een stuk touw, hè? Dat heeft er niets mee te maken. Dat heeft er alles mee te maken. Daarom is het allemaal begonnen. Daarom zitten nu die honden achterna. Daarom hebben ze me in de brand willen steken. Die hebben jou in de brand willen steken? Die mensen! Nou zeg, dan gaan we eerst die natte kleren van jou eens even uitdoen. Ja. Alles. En in het bed, voordat je kou valt. Hup, in het bed. Zo. En nu, wie was die vrouw die je bij je had? Linda? Ja. Zij is de vriendin van Wouter, is het niet? Dat weet ik. Oh, waarom probeer je dat toch steeds te beschermen? Nou, ik bescherm hem niet. Enfin, ik doe het wel. Ik ben bang dat hij het aan mijn vrouw gaat vertellen. Die hele toestand met Miep. Miep? Wie is Miep nou weer? Dat ben jij. Ik? Ja. Toen ik jou uit het raam hielp met een stuk touw, toen heb ik verteld dat ik hier een vriendin had zitten die Miep heette. Maar dat was jij. Oh, ik begrijp het. Jij hebt het dus allemaal gedaan om mij te beschermen. Inderdaad, om jou te beschermen. Wil je wat? Helga. Neem me niet kwalijk dat ik boos op je was, Helga. Wouter, de hypocriet. De man met de twee gezichten. Ik vermoord hem. Ja, maar doe dan lekker thuis op je gemak. Wat op mijn gemak? Nou ja, vermoorden of vergiftigen. Bekijk maar wat je leuk vindt. Nee, ik heb een veel beter idee. Ja, als je het maar niet hier doet. Maar ik ga het hier doen. Huh? En jij gaat me daarbij helpen. Dat wil je toch wel? Of heb je al iemand anders geholpen? Nee, hoor. Weet je het zeker? Niet toevallig iets gegeven aan Engelse liefdadigheid? Nee hoor. Goed. Parararam, pararam, pararam, parararararararara. Wouter zegt dat ik niet erg sexy ben. Ah, Wouter, stapelgeen.
Dan blijft het meestal bij. Lig je lekker? Ja. Weet je dat ik jou hoe langer hoe aardiger ga vinden? Nou, ik vind je ook wel aardig. Ja? Nog net zo aardig als het begin van de avond toen je dacht dat ik het kamermeisje was? Jawel, maar... Wat maar? Mijn vrouw is hiernaast. Oh, sorry! Dat was ik helemaal vergeten. Het spijt me. Nou, hoef je niet te spijten. Nee, het spijt me echt. Jij bent een geweldige man. En je bent getrouwd. En ik... Ik ben een slet! Ik ben goedkoop! Ik ben immoreel! Ik ben niet zo slecht als die Linda! Ik heb hier, Nou zeg, hoe zou jij het vinden als jouw schoon een andere man in bed had? Het is allemaal de schuld van Wouter. Hij draait zijn rug naar me toe. Denk daar gewoon niet aan hem. Hoe lang ben jij getrouwd? Ik? 19 jaar. En jij? 12. 12 en 19, dan zijn we al 31 jaar lang getrouwd samen. Werkelijk, schat? Oh, wat is die tijd gevlogen, hè? Oh, Helga. Helga. Oh, Helga. Helga. Die lag bij mijn bed. Dus jij bent die maniak? Nee, ze misverstand. Ja. Misverstand. Jij bent mevrouw Hofmeijer aangevallen. Wat dan? Jij hebt ervoor gezorgd dat mijn hotel van de lijst werd geschrapt voordat het er zelfs op stond. Maar ik ben ergens van. Nou, je mond. Vuile verkrachter dat je bent. Zwaaimoed. Door jou zijn we de Bulgaarse damesfietsclub kwijtgeraakt. Oh, echt een beliefde. Waar ben je nou maar naartoe? Ik ben die aanrander aan het vermoorden. Oh, man, je lijkt wel gek. Gek. Maar jij weet niet wat hij me heeft aangedaan. Heeft u ook aangerand? Veel erger. Nog erger. Hij heeft mijn hotel aangerand. Ah, daar, en mijn tante. Uw tante? Ah, dat oude krentenbrood kan niet meer aangerand. Mag ik even zeggen, ik heb niemand aangerand. Voilà, ik heb die hele tante niet, of dat moet mijn tante zijn. Hou jij je mond, van ik ga jou, ga ik doorboren. Luister nou eens even, voordat u gaat vermoorden, moeten we eerst zeker weten of mevrouw Hofmeijer hem herkent als de dader. Huh? Waarom? Ja, dat hoort zo bij aanrandingen. Vraag het dan maar aan mij, ik kan het weten. Als dat zo is, breng hem dan naar de toe. Oké, okay, hou vast. Ja. Voor het geval dat hij gaat ontvluchten. Want als hij ontvlucht, dan breng ik hem zijn nek. Nou, ik zei dat niet, ja! Ja. Oh, ja. Lieve mevrouw, lieve mevrouw. Ja. Ik was echt niet zo boos omdat hij mijn hotel zo benadeeld heeft, hoor. Maar omdat hij u probeerde aan te vallen. Alleen daarom... Pak een kleren, pak een kleren. Mijn man en ik? Ja? Wij gaan weg. Ja, uw man gaat hier zeker weg. Dat kan ik u verzekeren. Oh ja? Ja, ja. Is dat zijn vrouw? Ja. Wilt u zeggen dat hij ook in dit hotel logeert? Ja, misschien excuus. Ja, maar misschien is hij in het verkeerde bed gestapt. Dat van mevrouw Hofmeijer misschien. Ja. Slaapt ernaast. Mevrouw Hofmeijer. Vraag maar waar mijn man is. Uw man? Uw man zou hier moeten zijn om u te beschermen. Als ik uw man zou zijn, hè? Ik zou u geen moment alleen laten, weet u dat? Maar dat bent u nu eenmaal niet. Nee. Maar u blijft nog wel? Tuurlijk, lieve Beppie. Beppie? Ja, zo heet je toch? Hoe weet jij mijn naam? Nou, dat is simpel, dat hoorde ik uw man roepen toen u in de badkamer zat. In de badkamer? Ja, daarnaast. Ja, maar ik ben helemaal nooit in de badkamer geweest. Krijg me nou? Nee, ik heb de hele avond naar mijn ring lopen zoeken. Oh ja? Heb je gevonden? Nee. Wat zielig. Wacht eens even. Karak heeft eerder op de avond een ring gevonden op het parkeerterrein. Oh, hoe zag die eruit? Weet het niet. Hij was er heel erg blij mee, dus ik neem aan dat hij hem wil houden. Oh. Nou, niet teleurgesteld. Als Karak terugkomt, zal ik het hem vragen. Oh, dat is lief van u. U bent een hele lieve vrouw, weet u dat? Ja, ja, maar mijn man... Uw man? Uw man zou hier moeten zijn om u te beschermen. Oh. Als ik dat nu ga doen. Oh. Kom hier, Beppie. Kom hier. Heeft mevrouw Hofmeijer de dader herkend? Ah. Normaal niet. Ze hebben onschuld volledig toegegeven. Oh ja? Ja. Daarom staat ze nu op het punt om mijn hotel te verlaten, hè? Op de fiets. Gaat ze op de fiets? Ja, ze mooi, hè? Dan moet ik er even afpompen.
En wat u betreft, meneer, dat proces, daar kunt u op rekenen, begrijp u wel. En verder eis ik... Oh ja, Wouter, wat eis jij verder? Niks, schat. Vrede zijn met u. Ik ben op weg naar het klooster. Ik moet nog zoveel liefdadigheidswerk verrichten. God zegen u, mijn kinderen. En gedragen jullie in de toekomst. Ja. Een beetje beter. Zo. Zou ik misschien even mogen weten wie die non is en waar ze vandaan komt? Ik geloof dat u dat beter aan mijn man kunt vragen. Wouter! Wacht even, nee. Ik geloof dat ze bij hem hoort. Nico? Ik heb die vrouw van mijn leven nog nooit gezien. Oh, nee, zeg. Ik heb net een non gezien met een blote biep. Waar heb je die ring die je gevonden hebt? Voilà. Ja, zit die, hè? Ja, laat eens kijken. Voilà. Oh, ja, dat is hem. Die is van mij. Die is van u? Ja. Hoe komt u aan de ring van mijn vrouw? Ja. Hoe komt u eraan? Nou, die heeft mijn vader aan mijn moeder gegeven. Vlak voordat hij naar het front ging. Zie je, want dan heb ik het al die tijd goed gezien. Onmiskenbare familietrekken. Hey, doe maar. Doe maar plezier, laat mevrouw los. Doe maar plezier. Lieve kleine schat, eindelijk dan. Papi is weer terug. Papi? Ja, ik ben in de oorlog met haar moeder getrouwd. Maar dan... Jongen, dan ben jij. Dan ben jij mijn schoonzoon. Nee, hoor. Jullie wonen. Oh, nee. Hey. Wat geweldig. Je vader hebt teruggevonden. En ik sta nog op de karak bij u komt wonen. Wel, wat is je dicht? Ja, kan hij ons hele huis afbouwen. Karak, nee. Jongen, het ga je goed. Hartelijke dank, hè. En dan wil ik nu een droom uitbrengen. Mijn nieuwe familie. Oh, ik had het kunnen weten. Ik had het kunnen weten. Wat had jij nou kunnen weten? We hadden toch beter naar Valkenburg kunnen gaan.